Goedemiddag broeders en zusters, welkom bij de online dienst Haulanda. Is het niet geweldig om het woord van God tot je te nemen? Oké, ik heb een bemoedigende tekst voor jullie voor vandaag en het staat geschreven in Psalm 23 vers 4 en het gaat als volgt. Zelf, als ik door een donker dal moet lopen, ben ik niet bang, want u bent dicht bij mij. Uw herderstaf beschermt mij en begeleidt mij heel de weg. Als je door een diepe dal gaat, weet dat God achter je staat en dat hij je zal opvangen. Hij zal je begeleiden om uit die dal te komen. Is het mooi? Het is mooier om het live mee te maken. Bij deze wil ik je uitnodigen om live te komen en te ontvangen. Nou, we gaan over naar de live uitzending en open je hart en ontvang. Fijne dag. Dat wij van u zijn. Vader, mijn hart is van u. Mijn gedachten zijn van u. Heel mijn leven is van u. U hebt zoveel voor mij gedaan en daarom wil ik u alleen danken. En zeggen dat u goed bent. Señor, bota bon, oh Dios. Vader, u bent goed. Bobo bisa kubo mes palabra, Heer, u bent goed. Kan je het in je eigen woorden zeggen? Met je eigen woorden verklaar vandaag dat de Heere, jouw God, goed is voor jou. Dank je, Señor. Dank je, Señor. Dank u, Heer. Jisalsa bomang awe. Verhef je handen vandaag. Jisera bowo awe. En doe even je ogen dicht. Neem uw plaats, Heer. Wij geven onszelf over aan u. Atenos vida. Hier is onze leven. Atenos coração. Ons hart. Romana diz tu meu momento aqui diz para quieto de Deus sua presença orato. Broeders en zusters, neem dit moment en sta stil in de aanwezigheid van God. Pois o Senhor é tawak. God ziet. Hij ziet jouw hart. Hij hoort jouw stem. Hij is hier in ons midden. Zijn aanwezigheid is hier. Zijn genade is hier. Zijn vrede is hier. Daarom met je eigen woorden vandaag. Verklaar hoe goed God is. Geef hem alle eer. Geef hem alle glorie. Tata di verdad bota bom para mí, oh Dios. Vader, u bent werkelijk goed voor mij. Señor, mi no merece. Ik ben het niet waard. Pero pa medio di bo amor. Maar door uw liefde. Pa medio di bo amor, oh Dios. Door uw liefde, oh Tata pa Heer. medio di bo amor. Vader, door uw liefde. Mi porta para aqui nang awe. Mag ik hier vandaag staan. Pensei tu ma bo lugar de casa aqui. Daarom neem uw plaats in dit huis. Nós não quer começar momento aqui sim dedicar-nos mesmo na bo Dios. We willen dit moment niet beginnen zonder aandacht te besteden aan u. Awe halsa bo mangum biama si bisa Senhor mita dibo. Daarom verhef je handen nogmaals en zeg: Heer, ik ben van u. Não tá importa aqui go pro mita dibo. Maakt niet uit wat, maar ik ben van u. Halleluja, halleluja. Canta cantica nova we na bo Dios we. Zing een nieuw lied tot je Heer vandaag. Canta cantica novo. Canta cantica novo. Sim, mi Dios. No tem maneira boa. No tem maneira boa. Senhor, no saco bota escucha. No saco bota escucha.
Escúchanos voz a oír, escúchanos corazón, Señor Jesús, Señor Jesús, escúchanos corazón, Señor Jesús. Atame aqui, Hier ben ik, Heer, bodilante, voor u. se atame aqui, bodilante. Alça a mai bisa, Verhef je handen en atame zeg: aqui, Senhor, eu te escuchava, we bisa, bodilante. Se atame aqui, bodilante. Se atame aqui, bodilante. Ave Senhor, eu te escucho a voz. De Heer luistert naar je stem. Se atame aqui, bodilante. E é a única coisa que quer. Het enige wat É hij para wil canta na JBC. is dat je naar hem toe Atame zingt aqui, en zegt: bodilante. Pastor, eta wa coração. Want hij kijkt naar de harten. Eta wa po coração. Hij kijkt naar je hart. Eta wa po angelo. Hij kijkt naar je verlangen. Eta wa quanto gana botin de servir a Hij kijkt hoeveel zin je hebt om hem te dienen. Atame aqui, Dus zeg: atame aqui, bodilante. Atame aqui, atame aqui, atame aqui. Sim, Senhor, bodilante. Bisa Senhor, we atame aqui. Zeg: Heer, hier ben ik. Atame aqui. Sim, Senhor. Atame aqui, atame aqui, atame aqui. Bodilante, Senhor. Atame aqui, Senhor. E mientras puedo declarar a palavra na simples aqui. Terwijl je deze woorden verklaart. Senhor, etapim. De Heer komt Etabaco seu chão. en hij daalt met zijn Etabaco seu zalving. poder. Hij daalt met zijn kracht. Diz, bisa, Senhor, atame Zeg: aqui. Heer, hier ben ik. O servidor do escuchavo. Uw dienaar, dienares luistert naar u. Awe bisa, Senhor, atame aqui. Zeg: Heer, hier ben ik. Atame aqui. Hier ben ik. Hace algo novo em mim. Doe iets nieuws in mij. Llena-me. Vul mij. Atame aqui. Bodilante. Awe boa palavra, bisa, atame aqui. Atame aqui. Oh, bodilante. Sim, Senhor. Atame aqui. Atame aqui. Bodilante. La iglesia declaré, bisa, atame Aan de aqui. gemeente het verklaren. Zeg: Atame aqui. hier ben ik. Ando Dios te escuchavo. En de Heer luistert naar je. Kubo mangalsa. Met je verheven handen. Sí, Señor. Bodilante. Atame aqui. E mientras bota canta e cantica En aqui. terwijl het lied zingt, Espírito de Dios te move. de Heilige Geest beweegt. Sun chão te move. Zijn zalving beweegt. Se atame aqui. Atame aqui. Bodila. Sim, mi Dios. Atame aqui. Bodilante. Aleluia. De verdade, Deus está bom, amém? De Heer Vamos is dar a Deus werkelijk goed. forte aplauso. Geef hem een flink applaus. Deus está aqui, não, amém? De Heer is hier. De Heer is hier. Zijn geest is hier. Zijn genade is hier. Zijn aanwezigheid is hier. Daarom geef hem een hard applaus. Zeg halleluja. Zeg dankjewel Jezus. Halleluja.
We buigen biama sudilanti. Voor hem buigen. Want hij is Heer. Hij is koning. En er is niemand zoals hem. Hij is de koning der koningen. En daarom geven wij hem alle eer. Jesus sabo maung biamas. Verhef je handen nog een keer. Anto manen na fabisa. En tabay over die yung kantika. En zoals Nef zei, het gaat niet over een lied. En tabay over die melodia. Het gaat niet over melodie. En tabay over die luz. Het gaat niet over lichten. Over je camera. Over de camera's. Over die band. En tabay over je zee. Over de band die zingt. Het gaat niet daarover. En tabay over die bocorazon. Het gaat over je hart. Iglesia no tabay over die nada. De kerk gaat over niks. Et iglesia tabos nang. Jij bent de kerk. Birabi sa sumani bo iglesia ta abo. Zeg tegen naast je, jij bent de kerk. Iglesia no te muraya nang. Het is niet de muren. Pesi kumindaru mambani bo. Dus daarom groet degene naast je. Stima boru mangurato. Als je je broeder of zuster niet kent, mag je nu even kennis maken. En laten we de liefde van de Heer met elkaar delen. Want Hij is hier. Zijn liefde is hier. Amen. Zijn liefde is hier. Groet elkaar. Neem even de tijd. Halleluja. Ik bolbe repetir een paardje En ik wil keer. nog één keer herhalen. E iglesia nota e gebouw. De kerk is niet het gebouw. E iglesia nota edificio. Het is niet het gebouw. E iglesia ter humana kutabing junto. De kerk zijn mensen, de broers en zussen die samenkomen. Pahalsa un solo nombre. Om één naam te prijzen. E iglesia ter humana kutabing pahalsa un solo De nombre. kerk van de mensen die samenkomen om één naam te verhogen. De nombre de nos Dios altísimo. Amen. De naam van onze allerhoogste Heer. Amen. Amen. Visa gloria a Dios. Zeg glorie tot God. Visa halleluja. Halleluja. Y si ave bota clapa adorar a Dios. Nami wago mana, En als nami je wago vandaag lanta klaar para. bent om God te aanbidden, zeg Jesus, mijn handen Sabon zien. man. Verhef je handen. Y visa Señor mi que alababo con todo lo cual que tiene mi Zeg awe. Heer, ik wil u prijzen met alles wat in me is. Eta un decisión personal. Het is een persoonlijke Que keuze. men abo visa Dios mi tabay adorabo we. Jij moet tegen God zeggen, God, ik ga u aanbidden vandaag. Halleluja. De Halleluja. verdad nos Dios sabon, amen. God is werkelijk goed. Ei, lubida wora kiriba bo situación. Vergeet over je situatie. Pone bo situación banda. Zet het even aan de kant. Nada te mucho difícil para Dios. Niks is te moeilijk Nada voor te God. mucho grande para Dios. Niks is te groot voor God. Awe lubida lo que está atrás. Vergeet alles wat achterwege Y mane ligt. Pablo bisa mi cara na lo que está mi En dilante. zoals Paulus heeft gezegd, pak dan wat voor je Anto is. no se van ilustre. En we gaan Bisa un illustreren. tukumi. Mi Zeg ta met lubida. Tu lo cual guta Ik atrás. vergeet alles wat achterwege Ei botu ko is. siya gubomang. Moet met je Bisa handen mi ta doen. lubida. Tu lo cual guta atrás. Ik vergeet alles wat achterwege is. Tu lo cual guta trauma. Desapunto. Alle trauma's, alle teleurstellingen, Rabia. alle haat. Tu lo cual ku no te ayudame mi ta pone atrás. Alles wat mij niet helpt, zet ik achter Tu me. mal experiencia. Alle slechte Tu ervaringen. palabra papiari pa contra bobida. Alle woorden tegen mij gesproken. Bisa mi ta pone na atrás. Zeg, ik zet het achter mij. Ando bisa mi ta gara na lo que ta dilante. En zeg, ik grijp op wat voor Popo mij gara ligt. bisa mi ta gara na lo que ta mi dilante. Zeg, ik grijp naar wat voor mij ligt. Halleluja. Bisa dankie Señor. Zeg, dank u Heer. Amen. Van declarer. Ga het Want verklaren. dice, this is my desire. Declarer. This is my desire Dice Nadia. to honor you, Lord, with all my heart. Lord, with all my heart, I worship you. Si vos conocés, cante junto con nos. And all I have within me, I give you praise. I give you praise. And all that I adore All that I adore is in you. is in you. Mag vi sjunga med oss? Laten we het samen zingen. This is my desire. This is my desire to
woord vandaag. Want met elk adem zullen we hem prijzen. Laten we het nogmaals zingen. Laat het volk van God zingen. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Every breath that I take, and every moment I'm away. Come and have your way. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way. Dice otra vez. This is my desire. Zing het vandaag voor jezelf toe. Sluit je ogen en zing, Lord, with all my heart. I worship you. I worship. And all I have within me. I give you praise. All that I adore is in you. Si mi Dios, amo so Señor. Daarom zeggen we, Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your way. Lord, have your way. Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Si mi Dios. Ahora sí, un cantico que dice singing. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Vou conocer? Dice. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy at the word of your hands. Forever I love you, forever I'll stand. And nothing compares to the promise I have. Dice otra vez. And shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy at the word of your hands. Forever I love you, forever I'll stand. And nothing compares to the promise I have in you. Weet jij wat de belofte is die God jou heeft gegeven? A você é promessa que Deus te donava. De belofte die Hij jou heeft beloofd. Iets dat niemand kan weghalen. Hij heeft de zoon, zijn zoon gegeven voor jou. Hij heeft zoveel dingen voor ons gedaan. Daarom hebben we zoveel redenen om Hem te danken. En om zelf compleet over te geven aan Hem. Kan je dat doen vandaag voor jezelf? Geef jezelf totaal over aan God. En ervaar hoe Hij jou zal vullen. Ervaar hoe Hij jou zal aanraken tot het diepste van je hart. En daarom zingen wij. I
give you my heart. I give you my heart. I give you my soul. I give you my heart. I give you my heart. I give you my soul. Ja, Heer, we geven ons hart en ons ziel vandaag. I give you my heart. I give you my soul. Met alles wat in ons is, zingen wij I give you my heart. Wie zegt? I give you my heart. I give you my soul. Stel jezelf open en laat God je vandaag vullen met zijn Heilige Geest. I give you my Met zijn zalving. I give you my soul. I live for you alone. I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. I give you my heart. I give you my soul. Zeg het vandaag, I live. I live for you alone. I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. I give you my heart. I give you my soul. Let me sing, Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your Lord, I give you my heart. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your Zeg het nog een keer. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Sí, mi Dios, y verdad, toma buen lugar. Toma buen lugar de nos vida, oh Dios. Vamos a decir, Señor, Señor, toma buen lugar. Toma buen lugar de mi Neem je vida. plaats. Atame Neem je plaats in mijn aqui. leven. Hier ben No ik. quiera que tu laga mi tene vos stem. Awe just Blijf bisa, niet stil, Señor. laat mijn stem horen. Toma buen lugar. Zeg, neem je plaats. Alza bom man, je bisa, Verhef je Señor. stem en zeg, Heere, Toma buen lugar. neem je plaats. Toma buen lugar. Neem je plaats. Have your way in me. Sí, Señor. Toma buen lugar, oh Dios. Hátanos aquí, oh Dios. Move de nos, oh Dios. Beweeg in ons, Heere.
Move de nos coração. Beweeg in ons harten. Move de nos vida. Beweeg in ons leven. Move de nos vida, oh Deus. Beweeg in ons leven, Data Heer. nossa sentir a presença, We oh willen uw Deus. tegenwoordigheid voelen, Nos Heer. saco o espírito tá aqui We dentro, weten oh dat uw geest Deus. hierin is. Me saco o espírito tá aqui dentro. Ik weet dat uw geest hierin Passou a is. palavra da bisa caminha 2, 3 reunido em bom número. Want uw woord zegt waar 2 of 3 Senhor, samenkomen in em uw naam. naam Heer, daar bent u. Abo tá habitar e bebo é a bança de bo U pueblo. woont op de lofprijs van uw volk. Mas sei Senhor, tá nossa aqui dia mais. Daarom zijn we hier, E Heer. não tá importante não botar parar, diz alça bom Het maakt man. niet uit waar je staat, maar verhef je handen. Se taria o balcão botar por da parte assim na leu. Als je in de balkon staat, Handen is het sa lijkt bumanga, zo weer. ver, maar verhef je handen vandaag. Espírito de Deus tem tur caminha. De geest van God is overal. E tem aqui bom para ter o balcão Het is hier também. beneden, maar ook daar aan de balkon. Meus coisas que estamos aqui bom e estamos aqui riba Net também. zoals het hier beneden beweegt, beweegt het ook daarboven. Mas sei diz trek bom man. Dus strek je handen. Strek bom man. Strek je handen vandaag. Strek bom man abo Deus awe. Strek je hand tot je God. Passou tá eta nos dança. Want Hij is onze hulp. Eta nos dança. Hij is onze hulp. Eta mi dança. Hij is mijn hulp. Ora mi ti mester de je etei. Wanneer je hem nodig hebt, is Hij E er. nunca tá lagami na Hij caia. laat me nooit in de steek. E nunca tá abandonami. Hij laat me nooit alleen. Hasta hora da parça que notei. Zelfs als het lijkt dat Hij er niet is. Mi ti segurança que tem. Ik heb vertrouwen dat Hij er is. Aceita fé. Want dat is geloof. Aceita fé. Dat is geloof. Mi nota mi re. Ik zie het niet, Pero mi saque tá bem. maar ik weet dat Hij Mi nota komt. mi re. Ik zie hem Pero mi niet, saque tá so de. maar ik weet het zal Porque se gebeuren. alma tá confia que Deus lo move. Heer, ik vertrouw dat U zal Deus lo bewegen. tocavo. De Heer zal U E lo aanraken. terá mais o espírito riba En boa. dat zijn geest of je laat het. Awe é o único Ja. gosto que tu quase tá receber. En wat jij moet doen is het Bisa ontvangen. Senhor me tá Zeg, receber. Heer, ik ontvang het. Me tá receber. Ik ontvang het. Me tá receber. Ik ontvang het. Halleluja. Halleluja. Dank u, mi Deus. Dank u, Heer. Desalça a voz. Verhef je stem. Dá-lhe um grito ao Schreeuw. Senhor. Tot je God. Halleluja. Ao desalça a voz. Alça a Verhef je voz. stem. Verhef je stem tot Canta hem. uma melodia nova. Zing een nieuw lied. Melodia nova, ué. Een nieuw lied. Sim, mi Deus. Se botar angelana su espírito, ué. Als je naar zijn geest Se botar verlangt. angelana su espírito, ué. Als je naar zijn geest verlangt vanmiddag. Diz entregava o mês. Geef jezelf over. Entregava o mês. Geef jezelf over. Sim, mi Deus. Ja, Heer. Sim, Senhor. Ja, God. Sim, mi Deus. Mi saco bota baiacia, ué. Ik weet dat u het zal doen vanmiddag. E tata mi não sai necessidade de mi romana, En vader, ik ken de nood niet van mijn broeders en zusters. Pero tata pa abonara tá impossível. Maar voor u, vader, is niks Pa abonara onmogelijk. tá impossível. Niks is onmogelijk. Pa abonada tá impossível. Voor u is niks onmogelijk. Passou tabo tá Deus. Want u bent God. Maneira boa não tem En ninguém. zoals u is er geen. Tabo só nos lo adorar. Alleen maar u zullen wij E aanbidden. nada outro. En niks anders. Nós não tem nenhum outro We ídolo. zullen geen andere idolen Nada. hebben. Niks. Nada. Niks. Passou nada para comparar Want cubo. niks kan u vergelijken. Nada para comparar cubo. Niks kan u vergelijken. Nada, oh Deus. Niks, heren. Bisa Senhor, nada não para comparar Zeg cubo. tegen de Heer, niks kan u Nada ribe vergelijken. mundo aqui. Niks op deze Ni riba wereld. terra, bouw di terra. Niet op aarde. Nada. Niks. Nada. Niks. Abosota Deus. U alleen bent God. Abosota Deus. U alleen bent God. Lo minuti y un otro ídolo. Aftrono personal. Señor, mi corazón tapa Lo minuti. Lo minuti y un otro ídolo. Of trono personal. Señor, mi corazón. Heer, mijn hart Tapaboso. is alleen Lo minuti. Lo minuti. Ni un otro ídolo, Dios. enkel ander idool. Señor, mi corazón
tapaboso luminoting yung otro ídolo of trono personal. Señor, mi corazón luminoting, dice luminoting of trono personal. Señor, mi corazón tiene que declarar más duro, bisa luminoting. Zijn mensen die het harder moeten verklaren. Luminoting Ik zag geen ander idool, geen ander of God. trono personal. Señor, mi corazón luminoting of trono personal. Señor, mi corazón. Van declarar junto y misa, Señor, lo mi buig na voz. Ningún otro Dios, pero na vos. Señor, lo mi adoramos. Ningún costa jacumamos, pero na vos. Van declarar un día más, Señor, lo mi buig. Ningún otro Dios, pero Señor, lo mi adoramos. Como mangan sabe, adoré a Diz abre meu coração Open your heart e adoramos Deus, en aanbid je God vandaag. luminoting yung otro of trono personal. Señor, mi corazón. Declaré un día más, luminoting of trono personal. Señor, mi corazón tapaboso luminoting of trono personal. Señor, mi corazón tapaboso. Señor, lo mi buig, vamos dizer. Señor, lo mi buig. Diz buig dilante de Deus, pero na vos. Señor, lo mi adoramos. Pero na vos. Señor, lo mi buig na vos, dice. Señor, lo mi buig na vos. Ningún otro Dios, pero na vos. Señor, lo mi adoramos. Ningún costra kumang, pero na vos. Luminoting, dice, luminoting. La que pueblo dice, bisa Señor, Zeg de Heer. bisa Dios, Zeg het tegen God como vandaag. coração tá de Jesus. Dat jouw hart alleen van Hem is. Luminoting. Está atendendo, Hij hoort vandaag. Hij está luistert. escuchando, Hij luistert naar jou vandaag. Declaré un día más, luminoting. Y otro ídolo of trono perso, Señor, mi corazón. Vamos a un día más, luminoting.
Dice, Señor, mi corazón. Tata nos alçamos, Deus. Tata nos bendicionamos, nome santo, Deus. Tata aba nos que declarar que nos não buig naar nenhum outro, Deus. Tata nos declarar que na aba só nos lo buig, Deus. Tata aba só nos lo adorar, Deus. Tata di aba só nos coração te perteneceu, Deus. Tata nos que bendicionamos com tudo qual que tem em nós, Deus. Tata nos que donamos de reverência, Deus. Tata nos que buig para aba só, meu Deus. Tata nos que bisamos que nos estimamos, Deus. Tata não tem nenhum para comparar com aba, Deus. Tata aba de dono de nos coração, oh Deus. Tata nos que bendicionamos, donamos de reverência. Tata aba só tá digno, Deus. Tata aba de alfa e omega, princípio e fim, oh Deus. Tata não tem nada de mundo aqui por comparar com aba, oh Deus. Tata aba de começamento e final, oh Deus. E tudo o qual tu tem em meio, oh Deus. Minha alma está bendicionada, oh Deus. Tata minha alma está donando tu reverência, oh Deus. Minha alma está donando tu adoração, oh Deus. Tata pasó aba só está digno, aba só mereceu, oh Deus. Thank you, oh Deus, por tudo o qual tu bahasi, tudo o qual tu bota haciendo, tudo o qual tu bota seguir hasi de nos vida, oh Deus. Tata minha alma está bendicionada, oh Deus. Minha alma que alçada, oh Deus. Minha alma que donava tudo o qual tu pertenece a mim, oh Deus. Tata aba só, meu Deus. Tata nos bendicionado, Tata nos alçado, Tata nos que donava, oh Deus. Tudo o qual hasta nos casas, nos vida, nos patrimônio, tudo o qual nos sinta de aba, oh Deus. Tata passou nos sinta da aba, oh Deus, uma nos lotar, oh Deus. Tata sinta da aba, uma nos lotar, oh Deus. Tata pensei nos que donava tudo o qual, oh Deus, com aba bendicionar nos cune, oh Deus. Tata nos bota digno, bota alto e elevado, oh Deus, e não tem nenhum para comparar com aba, oh Deus. Santo abotar, oh Deus. Maravilhoso abotar, oh Deus. Incomparável abotar, oh Deus. Digno abotar, oh Deus. É altíssimo que não tem nenhum para comparar com ele. É todo poderoso. Alto e elevado, Elohim, El Shaddai. Tata abota no Shalom, oh Deus. Tata abota no Jehovah Jireh, oh Deus. Tata una que nos está, Senhor, oh Deus. Tata meio de abo, oh Deus. Tata vem cada situação que nos está, oh Deus. Tata nos clama na abo, oh Deus. Tata pasó abo, Senhor, oh Deus. É único Deus alto, oh Deus. E não tem nenhum para comparar com abo, oh Deus. Tata minha alma está donando tu reverência. Minha alma está donando tu adoração, oh Deus. Tata thank you, oh Deus, por tudo o qual tu bajaste, oh Deus. Tata thank you por tudo o qual tu seguiaste de minha vida, oh Deus. Tata thank you porque foi caminho da basta caminho, oh Deus. E para trazer-me de uma luz maravilhosa, oh Deus. Tata não tem nenhum que possa estar aqui para mim, oh Deus. Tata abo de sumo te rescatar-me todo dia de novo, oh Deus. Tata thank you, oh Deus. Bota digno, bota precioso, bota maravilhoso, oh Deus. Tata pensei nos que alçamos, oh Deus. Nos que donamos tu reverência. Tata não precisamos nada mais, Senhor, oh Deus. Tata que nos estimamos, oh Deus. Não me sei no Deus. Lo minutinho, outro ídolo, of trono personal. Senhor, mi coração tapado só. Lo minutinho, outro ídolo, of trono trono personal. Senhor, mi coração. Mi coração tapado só. Van declarare un bien más, lo minutinho. Lo minutinho, outro Sí, ídolo, Senhor. trono personal. Mi coração, Mi digo só. coração tapado só. Mi coração. Mi coração, mi coração. Mi coração, tá digo só. Mi coração, mi coração. Mi coração, tá digo só. Dizer, mi coração, mi coração. Mi coração, tá digo só. Dizer, mi coração, mi coração. Mi coração, tá digo só. Mi coração, mi coração. Mi coração, tudo qual me tá, oh Deus, cativo só. Mi coração, me ser. Mi coração, mi coração, mi coração, mi coração, cativo só. Mi coração, mi coração,
Dispone mano pro coração. Zet je Tá hand bij je dibo hart. so, bise. Mi coração. Mi coração tá dibo so. Si bedad bo coração tá DJ. Als je hart Ci salsa werkelijk van bobosa hem we. is, verhef je stem E bisa vandaag. Senhor, mi coração tá dibo. En zeg, Heer, mijn hart is van u. Bisa Senhor, mi mente tá dibo. Zeg, Heer, mijn verstand is van u. Pone mano pro cabeça, bisa Senhor, mi Zet je hand bij mente. je hoofd en zeg, Heer, mijn Tadibo. verstand is van u. Ci salsa bobosa we. Verhef je stem vandaag. Alsa bobosa we. Alsa bobosa we. Ora na bodiosa we. Bid tot je God Eta vandaag. escuchabo. Hij luistert naar jou. Bisa quanto botaste me. Zeg tegen hem hoeveel je van hem houdt. Bisa quanto bota angele. Hoeveel je naar hem verlangt. Senhor, nos que bola cerca de nós. Heer, we willen dat u dicht bij ons Nos que tá komt. cerca de We bo. willen dicht bij u zijn. Nos que experienciamos o Espírito, oh We willen Deus. uw Heilige Geest ervaren, E oh nos God. saco o Espírito tá aqui dentro. En we weten dat uw Pensei, Heilige Geest move. hier is. Beweeg. Move Espírito Santo de Deus. Beweeg, Heilige Geest van Move God. unção de Deus. Beweeg zalving van God. No lagi inimigos trobabo e. Laat de vijand je niet tegenhouden. Su planta pa hortabo. Matabo e destruído. Zijn plan is om je te besteden, je te vernietigen. Pues no lagi inimigos silenciabo Dus laat de awe. vijand je niet stilhouden vandaag. Pro awe diz halsa bobos. Maar vanmiddag verhef je stem. E reconoce Deus em bobida we. En herken God in jouw leven vandaag. Awe llama riba su nombre. Roep tot zijn naam. Su nombre tá Jesus. Zijn naam is Jezus. E ora nos llama riba su En nombre. wanneer wij tot zijn naam roepen, Nos lo mira milagre nan sosode. zullen we wonderen zien gebeuren. Ora nos llama riba su nombre. Wanneer we op zijn naam roepen, Costa sosode. dingen zullen gebeuren. Pensei, não sabe a situação. Dus ik ken je situatie niet. Pero algo novo também sucedeu em Maar movida. iets nieuws gaat gebeuren in jouw Diz llama leven. riba nombre de Roep Jesus. de naam van Jezus. Bisa Jesus. Zeg Jezus. Bisa Jesus. Zeg Jezus. Jesus. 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 Nos te llama riba Jesus. We roepen tot Jezus. Nos te llama riba Jesus. Nos te llama riba Jesus. Nos te llama riba Jesus. Está capaz para sana. Hij is in staat om te Está genezen. capaz para librar. Hij is in staat om te Está verlossen. capaz para transformar. Hij is in staat om te transformeren. E assim novo. En om dingen nieuw te Está maken. capaz para sana. Está capaz para librar. Está capaz para transformar. Sim, Deus. Llama arriba su nombre un día más. Roep Dice tot zijn naam Jesus, nog met die een keer. mistério. Zeg Jezus, ik heb je nodig. Dice Jesus, met die mistério. Zeg Jezus, ik heb je nodig. No arriba mi minha força. Niet op mijn eigen No arriba kracht. mi minha força. Niet in mijn eigen kracht. E ao no laga inimigo silenciado. Por halsa bobos. Laat de vijand je niet Laga de casa stilhouden. Dios. Laat het huis Tem van um God. sonido. Laat er een, Laga de casa Dios tem um laat er een sonido. geluid zijn in het huis van God. Sim, mi Deus. E ora nos llama arriba su nombre. Wanneer we op zijn naam Eta roepen, bini. hij komt. Eta En hij manifestar. manifesteert. Eta Hij manifestar. manifesteert. Pensei alça bomar um bia mais e Dus bisa verhef je hand Senhor. nog een keer. Me Zeg Heer, ik wil. Bisa me quer. Zeg ik wil. Sim, mi Deus. Me quer, oh Deus. Ik wil Heer. Mas se o Espírito Meer van uw geest. transformar-me, Verander mij. cambiar-me. Verander mij. Igreja alça bobosa, ué. Gemeente, verhef je Se você stem. sentar, lanta Als je para. zit, sta op. No lague momento que Laat passava die por vem. momenten niet voorbij gaan. Deus quer fazer algo novo de movida, God ué. wil iets nieuws doen in jouw Deus quer leven. fazer algo novo, Hij ué. wil iets nieuws doen in je leven. Pensei, oh Deus, toca com o Espírito. Dus Heer, raak Toca met uw com o geest. Espírito Santo, oh Raak mensen Deus. aan met uw Heilige Toque a Geest. casa aqui. Raak het huis Toque a aan. vida aqui Raak het dentro. levens aan. Comienza a andar no
alto na voz, oh Dios. Terwijl ze hun stemmen verheffen. Oh, bom shonta, oh Uw Dios. zalving zal Bom neerdalen. shonta transformar. Uw zalving zal Bom shonta veranderen. cambiar. Uw zalving Sim, zal Dios. transformeren. Ja, Heer. Aleluia. Halleluja. Dank je, mi Dios. Dank je, Heer. Nós está entregando os mês na bo We Dios. geven onszelf over aan u. Nós está entregando os mês. We geven onszelf over Entregava o aan u. mês na Dios, Geef awe. jezelf over aan de Heer. Entregava o coração, awe, na Dia. Geef je hart over. Entregava o mês na Dia, awe. Geef jezelf over. Bisa como minhas palavras, Senhor, me tá entregar meu En zeg coração met na je bo. eigen woorden, Heere, ik geef mijn hart over aan u. E tinha te experienciando agora aqui. En sommige mensen ervaren nu Que o inimigo tá marrando bo. dat de vijand je vast O bindt. inimigo tá estrobando bo de adorar. Dat hij in de weg staat zodat je kan aanbidden. Para eu me tá declarar liberdade de Maar casa vanmiddag aqui. verklaar ik vrijheid in Como het tá huis guardo van assim God. liber. Dat je volledig vrij Como tá wordt guardo assim gemaakt. completamente Wordt liber. volledig vrij Liber gemaakt. de meu mente. Vrij in je hersenen. Liber de meu coração. Vrij in je hart. Tudo qual com amarrabo. Alles wat je Tudo qual vastbindt. com lagabo que era pegado em passado. Alles wat je laat blijven hangen Au in eu bota het guardo assim verleden. liber. Vandaag word je Pensei halsa bo bolsa vrijgemaakt. we. Dus daarom Declarar verhef je stem. liberdade de bo En mes verklaar vida. vrijheid over je Declarar leven. liberdade de bo mes vida awe. Verklaar vrijheid over je eigen leven. Sim, mi Dios. Ja, Heer. Assim liber. Maak vrij. Assim liber. Maak vrij. Liber de tur atadura. Vrij van alle dingen die ons vastbinden. De tur cadena. Van alle kettingen. Tur muralha lanta. alle muren. Awe nos tá baixo na bo. Vandaag verlieten we ze. Bisumbiama Senhor me tá entregar mi mes na bo. Zeg nog een keer, Heer, ik geef mezelf over aan u. Entregar bo mes na Dios awe. Geef jezelf over aan de Heer. Bisa Senhor me tá dibo. Zeg tegen de Heer, ik ben van Bisa u. Senhor me tá dibo. Zeg, ik ben van u. Kubo mes palavra me tá In je dibo eigen Dios. woorden, ik ben van u, Me tá Heer. dibo Senhor. Ik ben van u. Dibo so me tá oh Dios. Alleen maar van u. Pastor, abot bom Dios para nós. Want u bent een goede God voor ons. Abot bom para nós. Je bent goed voor ons. Abot bom para nós, oh Dios. U bent goed voor ons. Básicos nan tremendo de nos vida. Om geweldige dingen in ons leven te doen. Pese nos tá duna nos mes nabo, trobe nos tá entregar nos mes nabo. Daarom geven we onszelf over aan u. Halleluja. Vader, u bent goed. U bent heilig. U bent liefde. Jezus, u bent groot. En ik zing met heel mijn hart. Zing het nogmaals, zing. Vader, u bent goed. Jezus, u bent zo groot. U bent sterker dan de dood. En daarom vandaag geef ik. En ik zing met heel mijn hart. Maar missão juntos se dizer, Vader, u bent goed. Vader, u bent goed. U bent heilig. U bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Daarom vandaag, Vader, Vader, deze geef dag ik mezelf totaal aan u. En ik zing met heel mijn hart. en ik zing met heel mijn hart. Ik hou van u. Ja, Vader, u bent goed. Vader, u bent goed. U bent heilig. U bent
ik hou van u. Zing het nog een keer, zing Vader, u bent goed. Vader, u En denk aan al de momenten die hij goed voor jou bent was. heilig, u bent liefde. Dat hij zijn liefde voor jou heeft getoond. Jezus, u bent groot. Want hij is sterker dan de U bent dood. sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik geef vandaag En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. ja, Vader, u bent goed. We zeggen, Vader, Vader, u bent goed. zie mi Dios. U bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En we houden niks tegen. En ik zing En met ik heel zing mijn met hart. heel mijn hart, ik hou van u. Ja, Vader, u bent goed. Vader, u bent goed. U bent heilig, u bent liefde. Jezus, u bent groot. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En daarom zing ik vandaag. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, u bent U goed. bent heilig. U bent heilig. U bent liefde. U bent liefde. Jezus, u bent groot. Halleluja. U bent sterker dan de dood. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou Ik zeg, van Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van Zeg het nogmaals en als je kan, verhef je handen en geef jezelf. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Ave Señor, tapapiando ko algun di bosna. Vandaag spreekt de Heer tegen enkele van jullie. Itiene ta sinti ko nanto ko bindilanti. En sommige mensen voelen dat ze naar voren moeten komen. Minosa king bota, pero tiene ta sinti ko nanto ko Ik weet niet wie bindilanti. je bent, maar sommige mensen voelen dat ze naar voren moeten komen. Pastor nante, pero paso tiene ko ti mester un toque di Dios, Sommige mensen ave. hebben een aanraking nodig van God. Anto si abo ta sinti ko botin ko bindilanti. En als je voelt dat je naar voren moet komen, Boti mester di je hebt Dios. God nodig. Ave Dios que tocabo. Vandaag wil God je Ave aanraken. Dios que tocabo. Vandaag wil God je Ta aanraken. importa pa kiko bo bindilanti, Maakt niet ave. uit waarvoor je naar voren Pero komt Dios que vandaag. tocabo. Maar God wil je aanraken. Thank you, Señor. Dank u, Heer. Thank you, Señor. Thank you que pode ser algo novo, ave, de Dank u vida. dat u iets nieuws gaat doen in de levens. Pode ser algo novo, ave. U gaat iets nieuws doen in de levens. Ave, pode bij toca. U gaat aanraken. Esse aqui tem momento Dit is het moment para Dios sanabo, dat God je kan para Dios genezen. ministrar na vida. Dat God dat je leven bedient. Esse aqui tem momento. Dit is het moment. E se abo tu kudale sapa ave bindilanti. En als je de stap moet nemen om naar voren te komen. Esse aqui tá bom momento, ave. Dit is je moment. Halleluja, halleluja, halleluja. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, deze dag, Vader, deze dag geef ik mijzelf
mezelf aan u. Ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, deze dag. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Zing meer mas. Vader, deze dag geef ik mezelf aan u. En ik zing. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Wie zei, en ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Wie zei, biamas. En ik zing. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Vader, deze dag geef ik mijzelf aan u. En ik zing met heel mijn hart, ik hou van u. Si abo no bindilanti, mi che encorajabo di strek boman ne Als je romana hier naar para voren bent gekomen, dilanti. ik wil je bemoedigen, strek je handen naar de mensen die naar voren zijn Awe gekomen. laga nos para we den oración unto kunang. Laten we in de bres staan voor hen. I si aina bota sinte kutabo ta abo Dios que me an. En als je nog steeds voelt dat God tegen jou Si heeft, bota sinte kutakubo Dios tine. dat God tegen jou heeft, Ahina bo die possibilidade je hebt mindilanti. nog steeds de mogelijkheid om naar voren te komen. Dios un Dios di paciência. God is een God van Eta geduld. guarda. Hij wacht. E nota força. Hij forceert Eta niet. guardabo. Hij wacht op je. Pero e que tocabo si. Maar hij wil je wel E que aanraken. hace algo novo de movida. Hij wil iets nieuws doen in je Pues leven. umbiamas no lage momento passabo Dus voorbij. nog een keer, laat het momentje niet voorbij No gaan. worry que sungu ta paradi bandi bo. Maak je geen zorgen met mensen om je heen. No worry que ta pensa. Maak je geen zorgen wat ze op Dios tem denken. algo pabo. God heeft iets voor jou. No mes lo qual Dios tem pabo. Mis het niet. No mes lo qual Dios tem pabo. Loop het niet voorbij. Awe Dios laga nos trak nos manan e rumanan. Laten we onze handen strekken E laga nos ora we. en laten we bidden. Declarar sanação. En verklaar genezing. Declarar unção poderoso de Dios. Verklaar de krachtige zalving van Kunalo God. recebi un toque awe. Dat ze een aanraking zullen ontvangen. Sim, Dios. Ja, Heer. Nos está declarar candela de vos Wij espírito, oh verklaren Dios. vuur van de Heilige Geest. Nos está declarar algo novo, We Dios. verklaren iets nieuws. Turcos biela passa. Alles dat oud is voorbij. E ata turcos tabira novo. En zie, alles is nieuw Nos está geworden. declarar coisa novo. We verklaren nieuwe dingen. Riba bira de mirumana Op de awe. levens van mijn broers en Awe zusters. iglesia de strek bomang. Gemeente, strek je handen. E ora pa burumang En awe. bid voor je broer of zus. Diz halsa bobo, se bisa Senhor toca na. Verhef je stem en zeg, Heer, Move raak we hen na aan. vida. Beweeg in hun Move leven. we. Beweeg vanmiddag. Sim, Dios. Ja, Heer. Espírito Santo de Dios. Heilige Geest van God. Espírito Santo de Dios. Heilige Geest van God. Toca. Raak aan. Aleluia, aleluia, sim Senhor, Tata nós está bimbo delante, eu meu Deus, Tata danke Senhor por boa presença de casa aqui Senhor, Tata danke por boa Espírito Santo, meu Deus, Tata llena a casa aqui com boa candela Senhor, Tata lega rio de água vivo Senhor, fluidor de nós meu Deus, Tata llena nós com mais de água menos de nós mês Tata, Senhor llena nós Senhor, até nos baixa over meu Deus, Tata água Senhor, nossa confia Senhor, com a boa transformar coração não, Tata com a boa sana meu Deus, Tata com a boa liberar, não com guardo liberar meu Deus, água Senhor, boa presença Senhor, nós declarar que tem meu Deus, água e água só meu Deus, Tata nos talça nos caras Senhor, na cheia nos tawaco Senhor, Tata água bini cerca nós meu Deus, Tata água Senhor, nós quebra tur cadena Senhor, Tata nós baixa tur muralha bau Senhor, Tata os tropa chão de inimigo Senhor, que também importa mais de destruir, nós baixa na bau de nome de Cristo Jesus, Senhor, tur poder de inimigo Senhor, Tata nós tive na carne vergonha
demo marcha de victoria, mi Senhor. Tata ahawe, Senhor. Ahabonos mester, Senhor. E aboso, mi Deus. Tata bem, Senhor. Llena nossa we, Tata. Llena nos mais e mais. Tata llena nos coração, Tata. Instrui nos, Tata. Tur ora vai, Senhor. Instrui nos coração, instrui nos mente, instrui nos alma, nos espírito, mi Deus. Mais diabo e menos de nos mes, Tata. Senhor, mais diabo nos mester, Tata. Sim, Senhor. Espíritu di, Señor, nos da someter na voz. Espíritu di, Señor, toma libertad y move aquí según nos da adoramos, nos da nuevo acceso, nos ves, Espíritu de Dios. Espíritu di, Señor, nos da someter na voz. Espíritu di, Señor, toma libertad y move aquí según nos da adoramos, nos da nuevo acceso, nos ves, Espíritu de Dios. Según nos da adoramos, nos da nuevo acceso, nos ves, Espíritu de Nos da nuevo acceso. Nos da nuevo acceso, Señor. Nos da nuevo acceso. Quero uma amiga encorajada para orar. Segundo está orando diante de Perumaran, ora botame quando sentado em banco. Terwijl wij hier aan het bidden zijn, dat jullie ook Laten aan we het quedar bidden in zijn. oração, no Laten we in papia. gebed blijven, laten we No niet gaan cana bebim. praten, laten we niet rondwandelen. Assim oração. Laten we gewoon Sabe que é um blijven momento bidden. santo, Het is een heilig momento moment. sagrado. Het is Laten een we doen heilig respeito na moment. presença de Deus. Laten we eerbiedig zijn tegenover de aanwezigheid van de Tem Heer. manjas um banibo.
Hou de hand vast van de Ora persoon pe. naast jou. Proclamamos Bid voor palabra deze bendición de persoon. subida. Verklaar een woord Pero van la que nos zegen turta de over oración arriba y abajo. Laten we allemaal E casa que in llama gebed House zijn. of Worship. En Dit het is huis een heet Huis van aanbidding. Huis van gebed. Laten we bidden. In Jezus' naam. Ora rumana. Ora pende bandibo. En die necesidad. Zusters. Ora En pende iemand heeft bandibo. de nood. Bid voor degene. Bakabi reseperes besumbo tras. Ben je al klaar? Bid voor Yes. degene die achter jou zit. Espíritu di Señor, nos da someter na voz. Espíritu di Señor, toma libertad y move aquí dentro. Según nos da adoramos, nos da acceso na nos mes Espíritu de Dios. Stop. Espíritu de Señor, nos da someter na voz. Espíritu de Señor, toma libertad y move aquí dentro. Según nos da adoramos, nos da acceso na nos mes Espíritu de Dios. Espíritu de Señor, nos da someter na voz. Espíritu de Señor, toma libertad y move aquí dentro. Según nos da adoramos, nos da acceso na nos mes Espíritu Según nos adoramos. Según nos da Presencia de Dios está aquí dentro. Y está sanando. Está libertando. Está tocando. Just enjoy. Just disfrutar de je. Just lagi llenado. Zijn tegenwoordigheid. Lagi Laat hem saciado. vullen. Gods aanwezigheid is hier. En drink van hem. En laat hem jou verzadigen met zijn geest.
Laat hem doen wat hij wil in jouw leven. Segundo sta nos na acceso. Si nos na acceso. Espíritu de Dios. Dice, ven Señor, ven Señor. Oh, ven aquí, ven. Segundo está adoramos. Nos dando acceso, Señor. Dando acceso. Hey, van landen para, van bise. Bise, nos dando acceso, bise. Nos dando acceso. Bise, un día más. Nos dando acceso. We geven u toegang. Nos dando acceso.
Alza mo dos manang romang. Alza mo manang. E presença de Deus está aqui. Tegenwoordigheid van God is hier. Alles begint wanneer jij hem toelaat. Door Costa Comissa, ora we doen accesso. Als de gemeente toegang geeft. Nós dando accesso, Senhor. Espírito de Deus. Espírito de Deus. Ao tu estanco, que accesso, tu estanco a você. Dá me entender, vou pensar, Senhor, me Laat je horen quemas. zeggen, Heer, ik wil meer. Senhor, me quemas. Heer, ik wil meer. Senhor, me quemas, más vivo. Senhor, me quemas, Senhor, me quemas, vivo, amor. llename Llena-me, satura, como presencia. tuvo presencia. Sota adoçou, Sota adoçó, mi tajera. Senhor, me quemas, dice, Senhor, me quemas, Más vivo. llename, saturame, como presencia. Sota adoçou. Pasota aboso mi tangela. Pasota. Mi alma tem sed, vamos dizer, mi alma tem sed. Vamos presencia, aumentar, en mí, mi quema. Mi tambor y di angela, Tanta cerca, vos. Escucha mi oración. Dice, Señor, Me quemas, más vivo. Señor, me quemas, vivo amor. Llena-me, satura-me, cubo presencia. Sota aboso. Sota adoçó, mi tajera. Sota aboso. Sota adoçó, mi tajera. Dat in momento ng aki, Er is momenten. Espíritu de Dios, De geest van God. te, Het is er. ante te escucha, En het luistert. ante te contestava En het beantwoordt je pergunta, vragen. ante si boting deseo, En als je verlangens que te hebt. escuchava, Hij luistert naar que te je. milagre. En het doet wonderen. A mim não sa, Ik weet a mim niet. que Dios hace milagre. Ik weet dat De ik mi wil God familia, wonderen tot in mijn Tem familie. costa com me que de Dios. Er zijn dingen die ik van God Ando wil. si eta kinanga waki, En als hij ta hier waki nu ta ora pa is, pidi. is dit moment om te vragen. Ela bisa pidi, Hij zei vraag, busca, zoek, bati. klop. Anto si boting algo pa pidi, En als je iets hebt om te vragen vanmiddag, pidi agora aqui. vraag het nu. Alza bo si pidi agora Verhef je aqui. stem en vraag Você het tá nu. escutando bo Want hij aqui. luistert Se nu botigo naar pedir je. para o Als je matrimônio, voor je se huwelijk botigo moet pedir para o vragen, yuna, als je voor je kinderen moet vragen, para o trabalho, voor je werk, é casco bota guarda, het huis waar je op é verlangt, cosco da parada mo dat caminda. wat voor je in de weg Ah, staat. pidi, Vraag, pidi, vraag, pidi. vraag. Mas o Deus Want God, te escucha, Hij é luistert, aqui na, Hij is é hier, te en Hij contestar. beantwoordt. O mestige, Als je het nodig hebt, pidi vraag e het hem. nota lagabo na En kaya, laat je het niet e in de nota steek. lagabo na kaya, En laat je het e niet in nota de lagabo na steek. kaya. En laat je het niet in de steek. Escucha mi oración, dice escucha mi oración. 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 Pidie. Vraag het. Escucha mi oración. ¿Está escuchando? Hij luistert. Mi oración, Sí, Señor. escucha mi oración. Escucha nuestra oración. Hoor onze gebeden.
me quer más. Revela meer. Senhor, me quer más. Senhor, me quer Más de vos, Señor, mi que más vivo amor, llena mi estatura, mi cubo presencia. Sota aboso, mi tajera. Sota aboso. Doe een fuerte aplauso. Plek applaus. Aboso, Senhor. Alleen maar u, Heer. E o aplauso grita glória a Deus. Glorie tot God. Grita glória a Deus. Glorie tot God. Lá que muralha eram sacudidas e grito da ayuda de Deus. Door het geschreeuw en de kinderen Oh, van haz un God. sonido de júbilo. Doe je wel. Den en casa de In Senhor. het huis van God. Aleluia. Halleluja. Glória ao Senhor. Glorie tot de Heer. Alabaça em nome de Jesus. Prijs de naam van Está aqui Jezus. na. Hij is hier. E nós te bendicionamos nos grandes na uno não We gaan de ouderen even zegenen. Vigilante, nós te bendicionamos. Kom naar voren, we gaan jullie De presença zegenen. de Deus daqui na. De tegenwoordigheid van God is hier. Number pananteawe. Degene hebben Vigilante, nós que ora para você. Doe Aangemeld um forte om vandaag te aplauso. zijn. Geef ze een flink applaus. Nós que honra nos grande na We willen awe. onze ouderen eren vandaag. Acompanhando com aplauso. Sige bati man pa na. Vergezel ze met een applaus. Amen, amen, amen. Amen. Nós temos grande especial met mij die nós aqui foi Corsau. We hebben een speciaal ouder in ons Tante vandaag. Marita, Uit welkom. Curaçao, Tante Marita. Aqui nós temos outro foi Corsau, Tante Vandaag hebben we hier ook Mirna. een ander uit Pero Tante Mirna Curaçao. ja bin biba. Het lijkt alsof Tante Mirna is gekomen wonen. Laga pastor imitende, no? Laten we ze Reem het niet horen. Corta stream mami. Pero nós que bendicionamos na. We willen jullie zegenen. Bendición a Roma Ilgia, me contento de mirar. Zegen ook aan mijn zuster Ilvia. Blij om haar te zien. Tata, danke, nos agradecido. Vader, wij danken u. Danke, Senhor, para nos maior nang. Dank u voor onze ouderen. Cada de nós rumang nang, Senhor, kabay nos dilante. Elk van onze broers en zusjes die ons vooruit zijn Tata, ku gegaan. a mostra nos ku taun tiki mas joven. Die ons heeft laten zien die wat jonger zijn. Compa simabo. Hoe we van u moeten houden. Compa adorabo. Hoe we u moeten aanbidden. Compa bibapabo. Hoe we voor u moeten leven. Tata, nos ta bendicionan ang awe merdia. Vader, we zegenen hen Tata, vanmiddag. tapos nos que honra ng Senhor ng cada uno awe tarde, o mi Daarom willen we Dios. ze alle één eren. Tata, kunang ta ehempel ng Senhor di Ze sacrificio. zijn voorbeelden van opofferingen. Ehempel ng di viva fe. Voorbeelden van het geloofleven. Ehempel ng, o mi Dios, di compastima. Voorbeelden van hoe je moet houden. Tata, asa de momento ng difícil. Zelfs in de moeilijke tijden. Sempre, Senhor, nang apara paabo, o mi Altijd Dios. stonden ze voor u, Heer. Pese awe nos que honra na y nos que En bendicionana. daarvoor willen we ze eren en zegenen. Itata conosco, ting, Senhor, momento de alabança e adoração, donando bo glória ao Ekunam. En dat we een moment van lofprijs naar binnen kunnen hebben door u te eren met hen. Tata pasobatur dia kunang mira e dia novo, o mi Dios. Want elke keer dat ze een nieuwe dag zien, Tapa bo gracia, is door uw genade. tapa bo Het misericordia, is door uw tapa bo favor riba ng goedertierenheid vida. en door uw gunst op Tata hun leven. preseno se chamamos danki. Daarom danken wij u. Danke, Senhor, pa e generação de graça. Nós Dank u, chamamos the Heer. grace Voor de generation. generatie van genade. E nós nakita declarar a palavra que riba ng En we vida. blijven het woord over hun leven verklaren. Kunang lo recebi gracia e favor Dat tur ze dia din ang vida. Genade en gunst zullen ontvangen elke Bo dag van hun gracia e leven. bo favor lo sossegar riba Dat uw na. genade en uw gunst over hun leven zal Tata rusten. danke, Senhor, kunalo ta bondi salumita Dank u declarar. dat ze gezond zullen zijn. Tata danke, Senhor, kunalo sige cresce den fe. En zullen blijven groeien in het Tata geloof. danke, Senhor, kubo mang e bo favor ta riba ng vida. Dank u dat uw hand en uw gunst is over Kunang hun leven. entrada e nang salida tur dia lo ta Dat hun bendicionar. komen en gaan gezegend zal zijn. Tata kun nunca
nunca, pero nunca na lo falta di nada. En dat ze nooit iets mis zullen lopen. Paso abolotan ang proveedor. Want u bent hun Abolotan ang Dios. voorspoeder. U bent de Abo God. de bonan ta confia e depende. En u vertrouwen ze. Itatadanki pa contesta. Turdi arriba ng orasyon na. Dank u voor beantwoorden op hun gebeden. No sa mabodanki. We danken u. No sa bendicionais nan tabi kuno te presente We awe. zegenen ook de mensen die niet Pero aanwezig zijn. kutawak via Maar streaming. die via de streaming Tata kijkt. bendicionan ang tenanan ng kas ng omi Vader, Dios. zegen ze ook thuis. Tata kunan tambe ta bendicionay na lota prosperoso Dat ze ribetera. gezegend en voorspoedig zullen zijn. Met hem mabodanki de nombre de Boyo We Jesus. willen u danken, Heer, in de naam van Amen Jezus. y amen. Amen. Yes. Sheraila of Sharinet. Dante. Of Shunadian. Is Sharinet er? Ja, bersama baik kana untuk nang. Jullie kunnen met ze Bersama meelopen. sige Sharinet. Jullie kunnen Sharinet volgen. Amen. Doe dan nou voor de applaus, seguro daarbij. Geef ze een flink applaus. Ja, we nos ting 4 servici, demo nesse momento. Vandaag hebben we 4 diensten Nos tegelijkertijd. ting e servici aqui. We hebben deze dienst. Conosco pastor di Iglesia House of Worship Banda Bau, doe Met dan nou voor onze de applaus. voorgangers van House of Worship aan de bouw. Geef ze een flink applaus. Pastor Chito e Madeline. Pastor Chita en Madeline. Pastor Machito e pastora Mayim. E nós estamos contentes com nós também, nós amigos nang, broeder Derek, zuster Ella de We zijn ook Boer, blij dat we welkom. Doe onze dan een forte applaus. vrienden, broeder, zuster en zuster Ella in ons Turbiaco midden de Wagner, hebben. met de contento. Elke keer als ik ze zie, word ik Nós blij. contente com você. We zijn blij dat jullie er zijn. Agora nós queremos tour nos hoben aan die land, hoben aan Boas. We willen ook alle jongeren naar voren roepen, de Die BOAS-jongeren. 2 ai teco 17 ai. Van 12 tot Mas se botin 17. 18 ai just meu, wat ik daqui ding. Dus als je 18, 19 bent, moet je hier blijven. Pero just 3 teco 17 dabai com Aisa. Maar 12 tot en met Just 2 teco 17 17 just 2. gaat met Aisa mee. We staan bij junto com Aisa, bij worki. Jullie kunnen nu gaan. We staan bos land worki bij junto com Aisa. Nós temos nu- serviço especial para hoben aan. E sala de biblioteca mais baixi. De zaal wordt ietsjes leger. Pero nós split door categorieën aan ouwe. Maar we hebben alle categorieën Een kinderkerk, jeugd, We hebben kinderkerk. 60-plussers. En de bosnang, tisnang, kunos de papa ko serio kune. En met jullie gaan we Zo serieus bestaan de dingen goedra, spreken. mas door. Want jullie moeten het hardste werken. Dag nos recebi di lanti, pastor Chito e pastora Madeline Luciana. Doe nou een forte applaus. Pastor Chito en pastor Madeline Luciana met een flinke applaus ontvangen. Aleluia, glória a Deus. Halleluja, glorie tot God. Deus bendiga cada um de nós romanos. God zegen elk een van onze broers en zusters. Nós estamos contentes com nós por ter a em casa. We zijn blij dat we weer in het huis kunnen zijn. Nós queremos danken a nossa apóstola, We willen onze apostelen bedanken. pastor Remy, Arlette, Juliette, Pastor Remy en Adas Juliette. pastor Chesron e Juraima, Pastor Chester en Joraima. para a oportunidade aqui na Amém. Voor deze mogelijkheid om hier te zijn. Amém. Amen. Me tá lá, me casa saludar e tá continuar com parte depois amém lo sigue. Ik laat mijn vrouw eerst even jullie groeten en dan ga ik verder. Dios bendicionar nos hermanos de Holanda ricamente. God zegen onze broers en zusters van Hollanden Nós rijkelijk. estamos hope contente que nós por também meio de você a meinta. We zijn blij om in jullie midden te zijn vanmiddag. Nós aí de bini tempo que você anda botando na groene zoom. We kwamen ooit een keer toen jullie in Groene Zoom waren. Pero nós está aqui na Ridderkerk e nós está hope contente de mirar você para nos por compartilhar a palavra de Deus que você na Maar meinta. vanmiddag zijn we nu in Ridderkerk. We zijn heel blij om jullie te zien en het woord van God met jullie te delen. E também que bisa dank na pastor Chestron e pastora Juraima, dank para a invitação, dank que nos portei aqui na meinta merdia. Ik wil dankjewel zeggen aan pastor Juraima en pastor Chester dat we hier kunnen zijn. Dankjewel voor de uitnodiging. E me askibi een nummer nang die eunang. Ik heb de namen opgeschreven van de kinderen. Paminoluwi dan jong. Zodat ik geen één zal vergeten. Jante, Janine, Justin, Jada e Joella.
Nós está hopi contento de porto para vos nang. We zijn blij om jullie te kunnen ontmoeten, te kunnen zien. Nós está contento que vos anta servir Deus dentro casa junto com vos nang maior We nang. zijn blij dat jullie de Heer dienen in het huis samen met jullie ouders. Como jovem, não tá turbiata fácil. Als een jonger is het soms niet altijd makkelijk. Pero obediencia na palavra de Deus eta paga bom. Maar gehoorzaamheid en het woord van God, het loont. Você sabe lo que a palavra da visa. Dat is wat het woord Amen. zegt. E também você anda receber saludos de nosso apóstolo, pastor Remy e pastora Arlette Juliette. Jullie krijgen ook de groeten van onze apostel, pastor Remy en Arlette Juliette. E você anda een saludo também de igreja Hou Banda Bou. Jullie krijgen ook de groeten van de Iglesia Houwbaan. Amen. Uma igreja que nos tem 4 anos acaba. Het is een gemeente die al 4 jaar bestaat. E com hoop e amor e humana tá bem junto para Met heel servir veel Deus. liefde komen de broers en zusters samen om God te dienen. E nanang e poder de Deus tá manifestar. Sua presença também meio de nós em cada serviço. Het kracht van God Amen. manifesteert en zijn tegenwoordigheid is in ons midden in elk dienst. Então essa oração a mim tá pe palavra e nós tá confia Deus que você tem coração não tá abrir e terá de coração tá abrir para você receber algo que Deus que sabe. We gaan bidden dat jullie harten open zullen zijn, dat jullie kunnen ontvangen over wat de Heer wilt zeggen. Tudo lo que nós tá fazendo, lo que Deus avisa para fazer. Alles wat wij doen is wat God heeft gezegd om te doen. Nada de nós mesmos. Niks van onszelf. Abre o coração e le vou receber algo. Open je hart, je zult Amen. ontvangen. Tata, me tem abu danki, awe meinta, awe merdia, oh Deus. Tata, danki, Senhor, por palavra, nos por compartilhar awe ku humana, oh Deus. Tata, awe nos tem abu danki, para sombra nos porta de bocas. Tata, ku baduna nos roceia vida, tapa nos te de bocas, e para junto, Senhor, nos servimos e recebo vontade. Tata, danki, Senhor, ku abo, ta bendicionar cada presente, awe meinta. Senhor, cada coração abrir, awe meinta. Tata, e palavra lo cair no coração, maneira sininha, e essa que do nosso fruta, nosso tempo, oh Deus. Tata, caminha tem dolor, caminha, Senhor, tem pergunta, não, Senhor, a eu também contestar essa que não, oh Deus. Tata, para meio de boa palavra, para sua boa palavra, tá sim e amém de nos vida, oh Deus. Tá boa palavra, te sum conosco, que siga e sirve todo dia de novo. Tá bom, Senhor, aduna nos boa palavra, e nos tá reconhecer esse ave. E danke, Senhor, que o Espírito Santo lo move de coração, toque coração, transformar, dona favor, oh Deus, encorajar todo caminho que está necessário, meu Deus. Nós te amamos, danke, Tata, em nome de Jesus, e nos te avisa, amém, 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 amém. Deus está bom. God is Amen. goed. Houve dia que o Senhor a cria, amém? Vandaag Essa is que een sua dag dat palavra te God avisa. heeft hem gecreëerd, geschapen. Dat zegt het woord. E também se sabe que em Salmo 118, versículo 24, vou poder ler comigo, Het amém. zegt dat in Psalmen 118 vers 24. Sim, me também cita algum versículo, amém. Ik ga wat versen oplezen. Pastor, a palavra te avisa, fé também dor de entendimento. Want het woord zegt, geloof komt van het horen. Entendimento de palavra. Horen van het woord. E pensei nos meester siga entender a palavra para nos fé crescer, amém. Daarom moeten we het woord blijven horen, zodat ons geloof kan groeien. A palavra te avisa que não, essa que te dia que o Senhor atrás, em Salmo 118, versículo 24. Het zegt in Psalm 118 vers 24, deze dag is door de Heer gemaakt. Laga-nos regocijar e estar contento de Laten we daar blij over zijn. Cada dia tem uma oportunidade para make the best of it. Elke Amen. dag is een mogelijkheid om er de beste van te maken. Cada dia tem uma oportunidade para escolher para estar melhor que ayer. Elke dag is een mogelijkheid om te kiezen om beter te zijn dan gisteren. Cada dia tem uma oportunidade para fazer, pensar e papia melhor que ayer. Elke dag is een mogelijkheid om te spreken, doen en denken beter dan gisteren. Pero você não pode acessar que demo mais força. Maar je kan het niet in je eigen kracht doen. Nós temos que reconhecer que a graça de Deus está aceita som que está move nós. We moeten erkennen dat het genade van God, dat is wat ons beweegt. Está aceita move nós de ponta para outro. Dat beweegt ons van één punt naar de ander. Está aqui para não gente não receber glória, sino Deus só. Zodat geen andere persoon de eer ontvangt, maar alleen maar God. E nós também lemos também a merdia
lo que tin para en Efesios, poco Efesios capítulo 2, We gaan vanmiddag lezen in Efezers hoofdstuk 2, versículo 8 te 10. vers 8 tot en met 10. Efesios capítulo 2, versículo 8 te 10. Efezers 2, vers 8 tot en met 10. A palavra da bisa, pa sombra, pa meio de graça, posso aguardo salvar door de fé. E esse no de vosso mês, eta é dom de Deus. No como resultado de obra não, pa nenhum ende no gaba. Passou nós de obra de sumang, criada em Cristo Jesus, pa bom obra não, qual não Deus a preparado de antemano pa nós cana den não. Amen. Het zegt in Efezers 2, vers 8 tot en met 10. Want omdat God zo liefdevol en goed is, heeft hij jullie gered door jullie geloof. Jullie hebben niet jezelf gered, maar God heeft jullie gered. Het is zijn geschenk. Jullie zijn dus niet gered doordat jullie zelf zo goed je best deden om goede mensen te zijn. Want hij wilde niet dat jullie over je redding zouden kunnen opscheppen. Want God heeft ons gemaakt en hij heeft ook zelf in Jezus Christus nieuwe mensen van ons gemaakt. Nu kunnen we voor hem de goede dingen doen die hij van tevoren al voor ons had bedacht. Amen. In versículo 10, In vers 10 zegt het, ita bisa nos paki kono sa wardo crear. het zegt waarvoor we geschapen zijn. Bo por lesele pa Je bomes. kan het voor jezelf lezen. Pa bom obra nang. Voor goede daden. Pa hasi bom obra nang no sa wardo crear. Om goede dingen te doen. Pa Hiervoor nos zijn we por geschapen. reflejar Dios su bondad nang. Dat we Gods goede tierenheid kan Su amor, su poder. terugschijnen. Dat we zijn kracht, zijn liefde. Através de nos vida nang. Dat het door ons leven heen. E se essa aqui não tá assim, né? Als dat niet zo is, Eu não estou bibando nos propósito. dan leven we niet tot ons doel. E me dá explicar essa aqui na maneira que Deus revelar me. En ik ga je op een manier uitleggen dat God mij heeft openbaard. Pastor Timbia, botingo explica algo de diferente forma. Want soms moet je iets op verschillende manieren uitleggen, Pa assim é bira mais duidelijk. zodat het duidelijker wordt. Timbia, Soms dat toma lugar que nós não está vivendo nos propósito, pastor, eta de quizás algo que passa de movida. gebeurt het zo dat door dingen die zijn gebeurd Anto in je bota ser leven, bo coração. leef je niet zoals je zou moeten leven, zoals je doel, en dan verhard je je hart. Coisas que a passado e que a heredado. Dingen die je hebt meegemaakt, die je pijn hebben gedaan. Anto cicatriz na que atrás. En er zijn littekens achtergebleven. Dolor aqui atrás. Pijn is achtergebleven. Pero banwa com a palavra de Deus, tá santo remédio para o tipo de herida nang aqui, caminha nenhum doctor, nenhum zustrum por chegar. Maar we gaan kijken hoe het woord van God een heilige medicijn is voor deze soort wonden dat geen dokter of zuster kan genezen. Anto nós tá bang abrir Hebreu nang, En we gaan naar Hebreeën, capítulo 4, vers 4. voor de versículo 12 e 13 nós tá vai lezen. Vanaf 12 en 13 gaan we lezen. Passou a palavra de Deus tá vivo e activo. E mais scherpe que qualquer espada de dois filos. E está penetrante na divisão de alma e espírito e discernir e tutti. E está capaz para juzgar o pensamento e intenção de coração. E não tem nenhuma criatura escondida para sua vista, mas turco está abrir e visto delante de wowo de esum que nós temos de haver com ele. Het zegt in Hebreeën 4, vers 12 en 13. Want het woord van God is vol leven en kracht. En het is scherper dan het scherpste zwaard. Het dringt zo diep in ons door, dat het ziel en geest van elkaar kan scheiden. Het laat ons zien wat er in ons is. Al zit het nog zo diep verborgen. Het brengt ons diepst verborgen gedachten en plannen aan het licht. Niemand kan zich voor God verbergen. Alles wat we zijn en doen is zichtbaar voor God. En we zullen tegenover hem verantwoordelijk zijn voor alles wat we hebben gedaan. A palavra está corta, está penetrar, vai ter den a parte de mais profundo de nosso ser. Het woord die gaat in de diepste van onze ziel. Está descobrir lo que está viva de nós. En het ontdekt wat in ons leeft. Está revelar lo que está escondido em nós. Het openbaart wat verscholen is in Anto ons. depois está forma nós. En daarna vormt hij ons. A palavra não está corta para destruir. Het woord die snijdt niet om te vernietigen. Ora dokter está atender com herida, anto está corte, não está para assim mais malo. Wanneer een dokter met een wond bezig is en hij snijdt eromheen, is het niet omdat hij het wilt verergeren. Ik heb para herida guardo sanar.
Hij wil dat het litteken, het wond, wordt genezen. Eta kita elo ke nota bom. En hij haalt wat niet goed is weg. Pa asina weefsel por bini na vida back. Zodat het weefsel weer tot leven kan komen. E palavra não tá corta para destruir, pero para curar, empoderar e transformar-nos. Het woord die snijdt om ons te genezen en om ons kracht te geven. Mas nós temos que permitir Deus sua palavra e sua presença curar-nos e restaurar-nos continuamente. Daarom moeten we toestaan dat Gods woord en zijn tegenwoordigheid ons elke dag herstelt. Yes. Obviamente está tem tremendo, dia tremendo alabança e adoração. Muita confia, como agarra e momento. Van de middag was er een goede aanbiddingsdienst. Ik hoop dat je deze moment hebt vastgepakt. Timbia nos que guarda e momento e passa e nos que pede e pastor não para afspraak. Soms willen we dat een moment voorbij gaat en dat we de pastoren dan gaan vragen voor een afspraak. Pero e momento de alabança e adoração, a palavra de Deus está Deus está viva e reina, ribe alabança de seu pueblo. Maar het moment van aanbidding, het woord zegt dat God die woont op de aanbidding van zijn volk. Isso significa que e momento caminha por porta completamente entregada a Deus e por sanabo, restaurabo, donabo força e tudo o que você mister. Het zegt dat het ook het moment is dat je naar hem even kan. E momento Deus por sanabo, restaurabo, donabo força. In die moment kan God je genezen, je herstellen, je kan je kracht geven. Bo a conhecer Cristo. Je hebt Jezus leren kennen. Tem gente aqui não conhece Cristo ainda, lá me puntra. Zijn er mensen hier die Jezus niet hebben leren kennen om het even vragen? Portanto, por meio bota aqui não, anto bota por meio tá escutando com Cristo por sana, liberar e salva. Maar sinds de eerste keer dat je leert dat God Jezus kan redden. Tem novo meio de nós. Of verlossen, zijn er nieuwe mensen in ons midden. Wel, nós tur a conhecer Cristo. Hebben allemaal Jezus leren kennen. E palavra da Senhor nos costam bieu a passa e ata turcos a bira novo. Het woord leert ons alles oud is voorbij en alles is nieuw geworden. E também se sabe em 2 Coríntios 5 versículo 17. Het zegt het in 2 Korintiërs 5 vers 17. Me também se versículo não, para você não querer me papiando algo de mim mesmo. Ik zeg de vers dat je niet denkt dat ik uit mezelf spreek. Pero esta vista aqui na 2 Coríntios capítulo 5 versículo 17, pensei se gente está em Cristo, então criatura novo está. E costam bieu a passacaba e ata turcos a bira novo. Het zegt, want ieder mens die één geworden is met Christus is door hem helemaal nieuw gemaakt. De oude mens is verdwenen, er is een heel nieuwe mens ontstaan. Ik vind jullie heel stil. Me saco tem diferente vertaling de palavra. Ik weet dat heel veel vertalingen zijn over het woord. Alguns de vocês lo têm na holandês, alguns de vocês lo têm na papiamento. Sommige mensen hebben het in het Nederlands, anderen in papiament. Pero den qual língua botine e den qual de tradução ango botine? Maar in welke taal of vertaling dan ook? Me kepa essa que sali voor de bomes boca ao Ik wil dat het uit je eigen mond komt vandaag. Pues nós tabang repetir o versículo aqui junto comigo. Dus we gaan deze vers samen met mij herhalen. PCI. Daarom, se gente está em Cristo, als een mens in Jezus is, tá criatura nova está. Is hij een nieuw mens geworden. Costam bieu a passa. Al het oude is voorbij. E ata turcosa vira novo. En zie, alles is nieuw geworden. Jamas. Nog een keer. PCI. Daarom. Mita in Cristo, ik ben in Jezus. Mita criatura novo. Ik ben een nieuw wezen. Costam bieu a passa. Het oude is voorbij. E ata turcosa vira novo. En zie, alles is nieuw geworden. Romang botinko skucheko bo oreia. Je moet met jouw eigen oren horen. Want je moet het weten. Hoe den Cristo. In Jezus. Bo passado tá bo passado. Je verleden is je verleden. E botinko wak dilante. En je moet naar voren kijken. Amen. Romanos 8 versículo 1. Romeinen 8 vers 1. Pensei agora, não tem condenação mais para esnancuta em Cristo Jesus. Het zegt, maar als je bij Jezus Christus hoort, word je niet meer veroordeeld. Deus não está condenado para o passado. God veroordeelt je niet voor je verleden. Sua graça ha sido liber de bo passado. Zijn genade heeft je vrijgemaakt van je verleden. Sua graça ha sido liber
di bo Ik wil passado. het nog 1 keer zeggen. Zijn genade heeft je vrijgemaakt van je verleden. Com ku bo passado portabata. Hoe dan ook je verleden eruit kon zien. Paso portaba bisa pastora Madeline boom zaki masi. Misschien zeg je, pastoor, maar je weet wat ik heb gedaan. Hiku ku bo pora hasi Wat je romang. dan ook zou hebben gedaan. Ela bisa bota den Cristo. Hij zegt, je bent in Jezus. Kostan biewa passa. Het oude is I voorbij. ata turco sa vira novo. En zie, alles is nieuw geworden. Den el book de Isaías também, a palavra de vista de Isaías, capítulo 43, versículo 18 e a primeira parte de versículo 19. In het boek van Jesaja, hoofdstuk 43, vers 18 en het eerste deel van vers 19. E de bisa não recordar e costan de antes, ni queda pensa riba costan ku a passa acaba. Mira, mi tabai hasi algo novo. Agora essa aqui tabai sali na clá. Você não tá reparar esse? Het zegt, maar denk nu niet meer aan wat ik vroeger heb gedaan. Let op, ik ga nieuwe dingen doen. Nu gaan die beginnen. Let goed op. Deus sabem te poner riba mi coração de temporada aqui para bisa e pueblo de Deus essa aqui. God heeft mij in deze periode op het hart gelegd om dit tegen het volk van God te zeggen. No laga que tabo passado ta determinado futuro. Laat je verleden je toekomst niet bepalen. E cos robesco a passa que bodem passado e De slechte dingen die je hebt gedaan in het verleden, nota quem bota. of je hebt meegemaakt, is niet wie je bent. E nota lo que bo awardo desenhar pe. Het is niet wat je voor bent ontworpen. Nossa cabelece a oi toch? We hebben het net gelezen, toch? Ba awardo criar. Je werd Pa geschapen cos nang bom. voor goede dingen. Então me te dou na vossa exemplo prático. En ik ga je een praktisch voorbeeld O geven. Espírito de Deus a poner riba mi coração. Dat Heilige Geest op mijn hart heeft gelegd. Veículo, Een maneira voertuig, auto, zoals een auto, awardo desenhar como medio de transporte. werd ontworpen als een vervoersmiddel. Para por cumprir com seu propósito, para Kiko ela awardo criar e não pode estacionar den garage. Om zijn doel te bereiken waarvoor hij ontworpen wordt, kan hij niet geparkeerd blijven in de garage. E tem que subir carretera. Het moet de weg op. Submeta para transportar nos de punta para outro. Zijn doel is om ons te transporteren van één punt naar het ander. E não awardo criar para formar acidente. Het werd niet geschapen om een accident, een ongeluk te vormen. E só pensa para criar auto e não pensa como me também criele, passou eta bij accidentar. Degene die het heeft ontworpen, heeft het niet ontworpen om te zeggen, ja, want er gaat een ongeluk gebeuren. Ela crie para subir carretera e transportar nos. Het heeft het gemaakt zodat het een weg op kan gaan en ons kan transporteren. Pero en realidad tá assim, que ora nós tá riba carretera, Maar de realiteit is, wanneer je de weg opgaat, nos por accidentar. dan kan je een ongeluk En meemaken. nota uitgesloten. Het is niet uitgesloten. Então, de bico accidente por uma lugar riba caminda, En omdat het ongeluk voor kan nemen op de weg, veículo tá wordo segurar. dan wordt daarom een voertuig, dan krijgt die Então, esse que tá verzekering. eta wordo segurar, verzekerd sim. Então vai muito ler. Eta wordo segurar. Sabe que tá uma garantia para se algo suceder, Dit geeft garantie dat wanneer iets gebeurt, e gasto nang pa mecânico direito por wordo cobrir. dat de kosten dat een mechanisch moet verbeteren, wordt dan ook bekostigd. Com e meta Met het doel para auto subir caia back. dat het auto weer op de weg kan gaan. Então, como nós podemos comparar exemplo prático aqui dentro do mundo espiritual. En hoe kunnen we dit praktisch voorbeeld met het geestelijk leven vergelijken? Nossa wordo criar para donar Deus nos criador glória com e forma que nos tahiba nos vida nang. We werden geschapen om God, onze schaper, glorie te geven op de manier dat wij ons leven leiden. Nossa wordo criar para nos reflejar Deus sua bondade nang através de nos vida nang maneira mabisa oikaba. We werden gemaakt om Gods goedentierenheid met ons leven laten zien, te laten schijnen. Se essa aqui não tá tomando lugar, Als dit niet gebeurt, dan ficar com algo vai robes. het betekent dat iets fout is gegaan. Nossa accidentar spiritualmente. We hebben een geestelijke ongeluk E meegemaakt. nossa queda estacionar. En we zijn geparkeerd gebleven. Qual não tem propósito que Deus a cria nos pe. Wat niet het doel is waarvoor God ons heeft geschapen. Então, que não nos mira a importância para ter seguro e mecânico dentro do mundo espiritual. En hier gaan we ook het belang zien van een verzekering en een monteur in het geestelijk leven. Dentro do mundo espiritual, Espírito Santo está nos seguro. In het geestelijk leven is Heilige Geest ons verzekering. E Jesus está nos mecânico. En Jezus ons monteur. Então, nós estamos lendo em 2 Coríntios, capítulo 1, We gaan het lezen in 2 Korintiërs vers 1.
Versículo 21 y 22. vers 21 en 22. Nós vamos ler a garantia que nós temos aqui tem Espírito Santo. Gaan we de garantie lezen we hebben in de Heilige Geest. 2 Coríntios capítulo 1, 2 Korintiërs 1. versículo 21 y 22 te diz: Agora, é sunco ta estabelecer-nos junto com você em Cristo a ungir-nos ta Deus. Me dá licença, me mais. É sunco ta estabelecer-nos junto com você em Cristo e a ungir-nos ta Deus, que ainda também aceia-nos e aduna-nos Espírito de nosso coração como garantia. Het zegt bij 2 Korintiërs 21 en 22, God zorgt ervoor dat we samen met jullie stevig zullen blijven staan in ons geloof in Christus. Hij heeft ons met zijn geest gezalfd. Daarmee heeft hij als het ware zijn eigendomstempel op ons gezet als teken dat we van hem zijn. Espírito Santo está nos garantia que nós está segura para salvação de nossa alma e que nós lo hereda vida eterno. Het Heilige Geest is onze garantie dat wij verzekerd zijn, dat onze ziel verzekerd is en dat we ook het eeuwige leven zullen erven. Seguro de auto está caducar e nós mister paga para extender, toch? Een autoverzekering die kan vervallen en daarom moeten we ook betalen dat het weer kan komen. Pero garantia do Espírito Santo não tem fecha de vencimento maranaje. Maar het garantie van de Heilige Geest heeft geen vervaldatum. Vou gritar halleluja in. Kan je halleluja zeggen? Glória a Deus pesaki. Glorie tot God hiervoor. Espírito Santo de nos vida tá dando nos é garantia Heilige que nós por handle o cambio nan que lobini riba nos vida, que lobini riba nos caminda. Heilige Geest heeft ons de garantie dat wij dingen die op ons weg kunnen komen, dat we ermee om kunnen gaan. Passo eta genera tudo que nos mester na momento de necessidade, na momento de acidente, maneira mais explicar. Want hij voorziet van alles wat we nodig hebben op het moment van een ongeluk of een nood. Anto que está genera? En wat dat brengt hij op in ons? De fruta, De vruchten, amor, liefde, gozo, vreugde, paz, paciência, vrede, bondade, geduld, fieldade, trouw, mansedumbre, langmoedigheid. E domínio próprio. en zelfbeheersing. Aha. Aceita é fruta de espírito. Dit is een vrucht van het geest. Orum ko passa man? Wanneer iets gebeurt, Se bom tem domínio próprio, als je geen zelfbeheersing hebt, que botai assim? wat ga je dan doen? Explotar. Dan ga je exploderen. Se bom não tem gozo, Als je geen vreugde hebt, cada chiquito tá quita bo paz. dan haalt alle kleine dingen je vrede weg. Bota rancha para cada coisa. Je krijgt alle kleine dingen. Anto aceita hope importante para nós estar segurar que Espírito Santo de Daarom is Deus. het belangrijk dat we verzekerd zijn door het Heilige Geest van God. Maar doe nou een exemplo de auto para bocorda. Ik ga het voorbeeld van alles dat je kan onthouden. Jesus apaga é prima para nós seguro. Jezus heeft ons de prima betaald voor onze seguro, onze premie voor de Anto verzekering. sabe o que ele apague? Com Weet je seu hoe? sangue. Met zijn bloed. Anto é mesmo mecânico também. En hij is ook de monteur. Que tá assim é reparação de dano não que guardo assim na nós. En hij repareert ook alle schades. Você aqui conta é garantia que Jesus por assim é reparação aqui net. Weet je wat de garantie is dat Jezus deze reparaties kan doen? No lubida que tá é mesmo também é desenhador. Hij is ook de ontwerper. Que men die Jesus tá tour den tour. Dus Jezus is alles in één. Nothing ribache. Er is geen Dat boven pensei hem. ao merdia nossa canta de seu nome. Daarom hebben we vanmiddag over zijn naam Em nome gezongen. que tem poder De naam die kracht heeft sana, om te genezen, para liberar, om te verlossen, para transformar, om te para dar transformeren, uma força. om te bekrachtigen. Amen. Amen. No lubidar man. Vergeet niet. Pensei uma puntra hoje se tem gente novo que não conhece Cristo. Daarom vroeg ik, als er mensen zijn die Jezus toch niet kennen. Passou bom se tá den Cristo sim. Want je moet wel in Jezus Bom zijn. será receber den bobida. Je moet hem hebben ontvangen in je Anto e leven. ora e bota convertir. En dan ben je Anto bekeerd. e caminho de transformação tá start. En dan begint het route van Pero transformatie. não pensa que bota klaar. Maar denk dat je klaar bent. Nos turta riba caminda. We zijn allemaal op weg. Todo dia nós temos que subir com nosso auto, riba caminda, com nosso seguro, Espírito Santo. Elke Passa dag. nós saco cos passa, nós temos mecânico, tem mesa desenhar auto, e Elke mesa dag paga moeten we de prima weg de op seguro. met Wauw. onze verzekering. En we weten ook dat we de monteur hebben die alles heeft betaald voor ons. Deus está bom. God is goed.
nos crescimento e nos transformação. onze groei en onze verandering. Bobo bisa kinanta met nos reparação. Ik kan ook zeggen onze Para reparaties. segurar ora nos em Cristo Jesus e mecânico divino como nosso Senhor e Salvador. Is verzekeren wanneer we Jezus Christus, de heilige montuur, hebben als onze redder. Essa aqui te lo que me queira encorajar você com a merdia. Hiermee wil ik jullie bemoedigen vanmiddag. Mas que bonota mira. Ook al zie je het niet. Saco está obrando de movida. Weet, hij werkt in je leven. Entregar turcos den sumana. Geef alles over in zijn handen. Anto para finalizar, En om af te ronden, hoop ik artikel. heel kort, Me que contabo awe parte chiquito de mi wil ik testimonio. een heel klein deel van mijn getuigenis E vertellen. você de como está se? Weet je waarom ik het doe? Passo houve via rene de visa tá fácil. Pa pastora Madeline Papia passo lempasa de nada. Want vaak zeggen mensen het makkelijk voor haar te spreken, want ze heeft niks meegemaakt. Anteori tá bom pa conta. Dus daarom is Anteori het nos belangrijk om te tem vertellen. nos tem reverência, caminho nos te visa hey, se saki tá lo que ku a passa. Anto pastora Madeline tá para awe te doen het testimonio que tá nifica como também lo passa over. Dan heb je een referentie te weten, als zij het heeft meegemaakt, dan kan ik het ook meemaken en overtreffen. Mi tabata é de 3 anos de mi mama. Ik was het derde kind van mijn moeder. E minha mama a contar-me que o doctor Ahure, En mijn moeder heeft me verteld dat de dokter haar heeft gezweerd. para depois que ela 2 anos acaba, Dat ze na de tweede para kind, não volver sair no estado. dat ze niet weer zwanger moest raken. Então, toch ela sai no estado. En toch raakte ze zwanger. Pero ela sai no estado onde tem hope medo. Maar ze was heel bang. Hope medo, você não sabe o que passa na final. Want ze wist niet wat er ging gebeuren aan het eind. Então, segundo estava a crescer dentro sua barriga, En toen ik groeide in haar, então tu reconhece que tá hope tempo, mas atender tá papia não, não? Você não compreende que heb ik haar deze dingen heel lang horen Segundo vertellen. sua amiga nanda yame na telefone que sei na turbia te conta na pida coisa que passa ora estava no estado of turbia Terwijl- começa anja Terwijl haar vriendinnen bellen, vertelt ze altijd iets wat is gebeurd toen zij zwanger was. Of wanneer ik jarig word. Elke keer, ik ben nu 54. 54. Então, estava a conta sua amiga na turbia começa anja quanto dolor de cabeça está tem no estado, pessoal, quanto medo está tem que me por atender voor de sua boca. Ze vertelde elke keer dat ik jarig was. Ik ben nu 54. Elke keer aan haar vriendinnen hoeveel angst ze had en hoeveel de problemen met de zwangerschap was. Então, está tem sentimento não mixto dentro sua mente. En ik kon dit horen, dus ze had allemaal verschillende gedachten in haar hoofd. Estava a estimar-me, pero toch estava a ter também sentimento de medo e rechazo para sombra tá eu por matar. Ze hield wel van me, maar ze had wel gevoelens van angst en van afkeer. Want het was de kind die haar kon doden. Sim, então eu também tá morrer que me bota vai experienciar algo cruel, eu tá morrer de mo barriga. Ja, en de kind kan ook doodgaan. Dus je gaat iets eigenlijk heel cruel meemaken. Pois está tem bringamento, batalha, Dus er was een strijd. luta espiritual. Ora maar binnen Cristo, maar compreender que tá luta espiritual Toen ik ben tomando bekeerd lugar. heb ik begrepen, het was een geestelijk strijd. Batalha de mente, coração de minha mama, qual me estava absorbando completamente. Een strijd in de gedachten, in de hart van moeder. En ik absorbeerde het allemaal. Aan de hora de parto apresentar, En toen ze moest bevallen. aan de mananse bonbon sin ningún complicación. En ik ben helemaal, de bevalling ging perfect. Er waren geen andere complicaties. Pero o efeito não espiritual, Maar de geestelijke effecten dat ik heb meegemaakt. Dus na momento que me estava a worden formar, toen ik gevormd werd, a perseguir-me durante de meu crescimento. Die hebben me wel achtervolgd toen ik aan het groeien was. Pero te hora me a conhecer Cristo. Totdat ik Jezus heb leren kennen. E mecânico divino. De heilige montuur. Maar recebi Cristo na idade de 16 anos. Ik was op 16 jaar bekeerd. Aqui não, mi convertimento e mi transformação a começar. En mijn bekering is hier begonnen. Hope via, me estava atacando com sentimento não, que me estava fracasso, me estava por experienciar e sentir. Vaak liep ik rond met de gedachte dat ik een mislukkeling was. Ik kon het voelen en ervaren. Me te diz um exemplo agora aqui. Ik geef nu een voorbeeld. Me te acorda temporada que nós me será começar, me estava bij school, anto me estava bij casa à tarde com minha prima. Toen ik naar school ging en ik ging naar huis met mijn nicht. Anto nós me será começar deporte. Mi tante estava dizendo nós gostamos bang esse deporte ding. E barrio dat een diferente deporte. We moesten met een sport beginnen. In onze wijk waren er verschillende sporten. Se estava dat in softball.
Er was softball. Tava dat in tafeltennis. Er was tafeltennis. Anto, mi prima ko ami onze school heeft ons bij softball. En mijn nicht en ik hebben gekozen om softball te doen. Pero em dia, kun nos abai pa nos inscrever, Maar de dag dat we gingen om ons aan te melden, nandi kun nos, et treinador no había, nos te queda extraño. hebben ze gezegd dat de trainer vandaag niet is gekomen. Ze vonden het raar. Anto, bosa kiko ami tabatasi. En weet je wat ik deed? Mi tabata bisa mi falta. Ik zei, het is mijn schuld. Que men turcos. Ben mi no bosa un ejemplo, pero turcos ku pasa mi bisa mi Het falta. is één voorbeeld, maar elke keer als iets gebeurt, zeg je, dit is mijn schuld. Si esi tapasa ku borumang, Als je dit mi meemaakt, ke bisabo bota den Cristo. ik wil zeggen, je bent in Bonota un Jezus. fracaso. Je bent geen mislukkeling. Anto, asina mi tabata hala turcos na mi. En zo Turcos, trok ik alles naar mij toe. turcos ta mi falta. Alles is mijn schuld. Anto, asina mi a crea un sentimento de culpabilidad, hopi fuerte riba mi vida. En zo heb ik een gevoel van schuld over mijn leven gecreëerd. Rechazo, Van afkeer. complejo de inferioridad. Van minderwaardigheidscomplex. Pero a palavra de Dios así me comprende Maar het woord van God liet mij begrijpen. el propósito para mi vida. Het doel voor mijn leven. Dios ha bendicionado con un tremendo esposo. God heeft mij met een geweldige man gezegend. Pa lo que nang mi estaba pasando a ding. Voor dingen die ik meemaakte. Ma bisal nunca lo mi casa. Ik zei, nooit zal ik trouwen. Paso tami lo te sunku tami falta, tami falta, tami Want het is falta. mijn schuld, mijn schuld, mijn schuld. Pero Dios ha donado un tremendo esposo. Maar God gaf mij een geweldig man. Anto, nos acaba de hace 32 años En casados. we zijn 32 jaar getrouwd. Mi esposo te sostener, mi ami te sostener den turcos. Mijn echtgenote die steunt mij en ik steun hem ook in El alles. motivo mesmo que nos está na Europa agora aqui. Het reden dat we nu in Europa zijn, Junto nos taban sostener nos família nang. is omdat wij samen onze familie Nos steunen. tahasi turcos junto. We doen alles samen. Nos ta sostener outro de momento nang dushi We steunen elkaar in fijne e de tijden momento nang menos dushi. en ook in minder fijne Paso nang tijden. tambe ta parte di vida. We zijn ook deel van Nang het ta ida leven. forma nos. Ze helpen ons te vormen. E junto com mi esposo, En samen met mijn man lo mi sigue hasi e voluntad perfecto de Dios. zal ik het perfecte wil van God blijven doen. Te dia ku Cristo bem back. Totdat Jezus terugkomt. Anto mi por bisabu awe, En ik kan je vandaag zeggen kumita un testigo dat ik een getuige ben de gracia de Dios. van het genade van God. Paso ta pa su gracia. En dus door zijn genade. Ami no vobisa kutapa ami hasi algo específico. Ik kan niet zeggen dat ik iets specifieks heb gedaan. No, ama wardu herida, Nee, ik werd... ma wardu accidenta. ik kreeg pijn, ik kreeg een ongeluk. Pero ora ma conocer su palabra, Maar toen ik zijn woord had leren kennen. su palabra abisami e propósito para mi vida. Zijn woord heeft mij de doel van mijn leven laten Mi leren. no waru crea para mi ta un accidente, Ik werd niet gevormd om een ongeluk te zijn. ma wardu crea para mi dune gloria. Maar om hem glorie te geven. Dios bendicionado. God zegen jullie. Amen. Gloria a Dios. Dank je, Glorie aan Namika God. Sa. Dank je aan mijn vrouw. Nós temos que acostumar que parte aqui. We moeten even wennen Se aan, guarda e vertaling. aan de vertaling. We moeten even wachten. Amen. Mika sa clausurar com o testemunho, a mim start com ele. Mijn vrouw heeft net haar getuigenis afgemaakt en ik begin met de mijne. Cortico, você não conhecer, não sentir que mais e conhecer a igreja. Heel kort gaan jullie ons leren kennen in het gemeente. Pastor Chasa introduziu-me hoje como Pastor Chito. A maioria de vocês conhecem como Pastor Chito. Pastor Chas heeft me net geïntroduceerd zoals Pastor Chito. Trouwens, que sabe meu nome é Ryans Luciana. Mijn naam is Ryans Luciana. Pastor Chito também me escolheu para, ok? Pastor Chito heb ik wel zelf gekozen, de naam. De com, hoop je conhecer-me, hoop tempo como Chito. Waarom? Heel veel mensen kennen me al heel lang als Não me Chito. agrada bem encontrar me de onde Chito abene. Vraag me niet waarom later. Pero esse está meu nome Ryans Luciana, me tem 56 anos de idade. Dit is mijn naam, Ryans Steiner. Ik ben 56 jaar oud. 65 jaar oud. Na ano de 1986 me recebi Cristo de meu coração. In het jaar 1986 heb ik Jezus in mijn hart aanvaard. Na ano de 1991 me conheci minha preciosa esposa e na 93 nossa casa. In 1991 heb ik mijn vrouw leren kennen. In 1993 zijn we getrouwd. Bom, de não te contei, me casar com a bebê, só quanto a casar. Je moet niet tellen. Nog Mijn vrouw heeft net verteld hoe lang we getrouwd zijn. Amém. Nós recebi, nós servimos Deus todo o tempo na nossa vida, todo o tempo na aqui, de nossa vida e aqui da fiel
na su palavra. We hebben God al deze tijd in ons leven gediend. We zijn trouw gebleven aan zijn woord. E como houve nós recebi fundamento sólido. E tempo que te awe pe graça de Deus nos está quem nos está. Als jongeren hebben we een stevig fundament ontvangen. En dat we daardoor ook nu kunnen zijn door genade van God wie wij zijn. Na 2006 nós começamos a visitar a igreja House of Worship. In 2006 gingen we de gemeente House of Worship bezoeken. Na momento que nós a começar e que Deus mostrou-nos para nós formar parte da igreja House of Worship. Toen we zijn begonnen en God heeft ons laten zien dat we deel van deze gemeente konden vormen. Tava dat in persona não com a vista nós bosolo baita diz cifra. Waren mensen tegen ons zeggen dat je gewoon een cijfer zal zijn in het huis. Nós saímos voor de igreja op chiquito. We gingen weg van een kleine gemeente. Então nós bij igreja House of Worship com uma igreja op grande. Então ainda pensa bota bij perda dentro reino né. Lobota cifra. En we gingen naar House of Worship wat een groot gemeente is. En mensen denken je gaat daar en je gaat gewoon verdwaald raken en al die mensen zo'n cijfer zijn. Pero nos deseo tabata simplesmente para nos poder servir Deus e servir em sua casa. Maar ons verlangen was om God te dienen en in zijn huis te dienen. E essa aqui lo que nos hasi também. En dat is wat ook we hebben gedaan. Nos servir. We hebben gediend. Den tour e caminho nan que nos tabata por. En alle plekken dat we konden. Depois de 2 anos mais ou menos, nós começamos a trabalhar em diferentes ministérios. 2 jaar later gingen we werken in verschillende bedieningen. E algum ano depois, nós queda encarregar com o ministério na maneira follow-up, EHBO, tradução e HOFI. Een paar jaar later werden we dan verantwoordelijk voor bedieningen zoals follow-up, EHBO, vertaling en het hof. Alguém não te parece, me tu ainda hobby timido? Ook al lijkt het niet zo, ik ben een heel verlegen persoon. Nunca me dava gusta de te den front. Ik hield er nooit van om in de spotlight te zijn. Me te gusta te den achtergrond. Ik hou ervan om achter de schermen te En zijn. no meste mirami. Mensen moeten mij niet zien. Pero depois que me encargo de HOFI, me avisa de mi mes essa aqui também lugar. Maar toen ik de verantwoordelijk kreeg voor het hof, zei ik, dit is mijn plek. Na igreja House of Worship, parte para trás do edifício, tem HOFI. In het gemeente House of Worship, aan de achterkant van het gebouw, is er een hof. Então, me tu ainda gusta planta, cuida bestia. Ik ben iemand die van landbouw houdt, van dieren, veeteelt. Então, me quero encarregar para cuida de HOFI. En ik werd dan verantwoordelijk dan voor het verzorgen van het Mas hof. é tremendo. Ik vond het geweldig. Me tô caminhando com gente mirami, que me ande Ik ben een mais plek que waar mensen me niet zien, dus bobin de igreja. Me tá que me ande nossa parte de igreja, pero é louca como me tá encarregar com neta e parte que tá HOFI e bestia não. Dus we zijn deel van het gemeente, maar waarvoor ik verantwoordelijk ben is het hof en de dieren. Me tava da planta, cuida mata não, cuida e bestia não, e mas sabe que hoop amor. Ik plantte planten, ik verzorgde de dieren met heel veel liefde. Algo chistoso me que conta você com a passa me com o pastor Chess daí. Een grappig ding die ik en Pastor Chess is gebeurd. Tava dat temporada nossa planta batata doce. Er was een keer dat we zoete aardappelen hebben geplant. Nossa planta batata doce, então me não tá tinha experiência paco e sei. En ik had niet veel ervaring hiermee. Então nossa planta maneira 5 vierkante meters aqui de Dat batata was doce. zo'n 5 vierkante meter geplant van zoete aardappelen. Então ora que nós tá tinha cosecha, En toen wij moesten oogsten, por falta de experiência, door gebrek aan ervaring, uma planta é batata doce que men inteira 5 vierkante meter. heb ik de zoete aardappelen in 5 vierkante Então me meter que pastor geplant. Chess, é tempo sinta da pastor, nós vai coba para sacar batata doce. Ik en Pastor Chess, daar in die tijd was hij nog geen pastor. En Pero cada vez que nós tira pique, nossa cap é batata doce. we gingen graven naar de zoete aardappel, maar elke keer dat we dan gingen Mas a turca graven, minda ku taba ta plantar, taba ta batata doce. hebben we de zoete aardappel in 2 gekapt. Anterior uma vez pastor Charles, pastor Saki ko pa nos pos capa e batata doce nang. En toen zei ik tegen de pastor om de zoete aardappelen te beschermen, Nós ta hier na inter parte aqui ku awa mua etera. vullen we deze heel plek hier met water om het grond nat te maken. Nós ta koba ding elodo inang saki batata doce nang. En dan kunnen we graven in het modder om de zoete aardappel eruit te Bom mesmo halen. makinabu kung nos mes taba ta queda. Je kan je dan een beetje voorstellen hoe we het eruit zagen. Turna lodo. Vol met modder. Ato pastor Charles bisami chito.
En Patricia zei, Se tu se que me cosechar batata doce, Chito, als we zo moeten gaan oogsten, nós não planta batata doce dan mais. gaan we dit niet meer planten. Pero me tem boa notícia, mas sim, planta batata doce. Maar ik heb goed nieuws, ik heb aardappelen leren planten. O tempo é de 5 vierkante metros, nós comemos mais ou menos 10 para 20 kilo de batata doce. In die 5 vierkante meter hebben we zo'n 10 tot 20 kilo's Pero geplant. depois como a gente que tem experiência de parte aí, Maar nadat ik mensen heb ontmoet die ervaring hadden hiermee, nós plantamos de maneira correta, hebben we het op een goede manier geplant. mas com mais que 800 kilo de batata Heb doce. ik meer dan 800 kilo gekregen. Para bem back, Om terug te komen, me sinto me mesmo assim confortável e bom dentro do ministério aqui. ik voelde mezelf zo comfortabel en goed in deze bediening, Como eu penso que isso aqui, lo me queda raso, te digo Cristo bem back. dat ik dacht, dit ga ik doen totdat Jezus terugkomt. Pero tem serviço de dia domingo, para exacto dia 28 de novembro 2021. In een zondagdienst, om specifiek te zijn, in 20 november 2021, Pastor Remy a mencionar na congregação de House of Worship. heeft Pastor Remy aan de gemeente verteld van House of Worship. Que o House of Worship bandebouw a start dia 17 de oktober. Dat House of Worship bandenbouw is gestart op 17 oktober. E Deus me ster de gente para encargar com o trabalho. En God heeft mensen nodig om met dit werk een verantwoordelijkheid te geven. Antes lang o Senhor te chama para fazer isso aqui, En de mensen die God roept om dit te doen, tá Chito e Madeline. is Chita Madeline. Nós se sentar mais ou menos em não. Wij zaten ongeveer daar. Mas panta mesmo. Ik werd helemaal bang. Nós estava assim confortável dentro do lugar. Dentro do que não estava assim. We waren zo comfortabel in het huis en de dingen die we deden. Espanto, mas nunca vai pensar que hey, bota bem encargo. Het bracht Se fuerte. echt een angst. Ik had nooit gedacht dat ik zo'n grote verantwoordelijkheid zou krijgen. Ami. Ik, tímido. een verlegen persoon. Confortável com mijn beesten não, com mijn mata Ik ben não. comfortabel met mijn planten en mijn dieren. Então esse é abinidilante. En nu komt dit naar voren. Então o pastor aí me mencionou isso aqui, nós pensa que ok, também tem pastor não, que lo vai tá encarregado com a igreja. En toen Pastor Remy dit heeft verteld, dacht ik, oké, er zijn voorgangers die ook verantwoordelijk zullen zijn voor het Então gemeente. nós lo vai tá esse não, que lo vai ajuda dentro trabalho. En wij zullen degene zijn die zullen helpen met het werk. Pero deze seguinte semana, Maar in de volgende week, de uma reunião junto com líderes, in een vergadering samen met de leiders, pastor Remy volve trazer isso aqui delante, bracht Pastor Remy dit weer naar voren. de reunião. In de vergadering. A televisão aí na agora nós temos que pôr fecha para nós por ginang como pastor. En hij zei, we moeten een datum zetten dat we hen gaan salven als voorgangers. Mi coração resalve mi pecho. Mijn hart klopte zo hard. Imaginabo tem certa coisa dan que bonota worden Je kan je responsabilidade assim voorstellen, alto. zo'n groot verantwoordelijkheid. Então bonota worden preparado. En je wordt hiervoor niet voorbereid. Mi pensamento estava essa aqui sim not para mim. Mijn gedachte was, dit is niet voor mij. O pastor Remy a mencionar algo que alagami herstel e tempo aí. Maar de voorganger, Pastor Remy, heeft iets benoemd dat mij even liet herstellen. Ela bisa tem coisas que Deus te mostrar-me. Het zijn dingen die God me laat zien. Me nota consultar com gente. Dat ik geen consults doe met mensen. Então, no momento, eu me compreender que Deus me está chamando. En toen heb ik begrepen dat God roept. Assim, aqui, nós temos o reto para fazer o que Deus chama nós, para nós por fazer pé. En zo hebben we dan de uitdaging aangegaan om te doen wat God ons voor heeft geroepen. Nós começamos a sostener a obra. We zijn begonnen het werk 5 te de steunen december 2021. op 5 december 2021. Então, agora que me pedi, Senhor Moel, Nu wil ik Jeremy vragen. caminha nós também mira com turcos a En começar. nu gaan we zien hoe alles is begonnen. Aqui banda me powak. Ik weet niet welke kant ik naar moet kijken. Aqui dá, ok. Ok, esta bisa, bangwa com turcos a começar. Laten we kijken hoe alles is begonnen. Riba instrução de nossa apóstola Remy Arlette Juliette. Op instructie van onze apostel Remy en Juliette
Maar ik traduceer Jans te gaan. Ik kan het vertalen om tijd te winnen. Voor heel veel jaren, broer en zuster van House Worship Curaçao zijn gekomen om te evangeliseren in enkele wijken in Bandebouw. Chita Madeline Luciana, na een evangelisatie in het wijk van Sumbu, zijn begonnen met bijbelstudie en kinderwerk op enkele weken thuis. Na het werk is doorgaan met kinderen voor enkele maanden in het centrum van de wijk Soto. Dit is allemaal heeft plaatsgenomen in het jaren 2016-2019. Que bem depois de tempo aqui, ja, Deus a começar usa nos. Dus vanaf die tijd heeft God ons al gebruikt. Aqui dan nós mira, nós temos um relato tursiman, que nós estava com muito nang. Hier zie je dat we een rapport moesten geven elke week dat we met de kinderen waren. Então nós estava saca portreto do que sei, aqui nós mira com o pastor Remy Abini, dia que nós tinha En we Bijbelstudie. maakten foto's, hier kwam pastor Remy toen we bijbelstudie hadden. E parte aqui tá hora que nós estava na Soto. Dus toen we bij Soto waren. Depois que nós nós estava tem missão na Sumbu. We hadden Nós een bij missie. over de missão na Soto, caminhando En- muito na estava também escute palavra. We hadden een missie in de wijk Sumbu, daar gingen we een missie in de wijk Soto, waar de kinderen kwamen naar het woord te luisteren. Anto di Sumbu para Soto e depois Siloam. En we gingen van Sumbu naar Soto en daar naar Siloam. En het zegt dan, op 17 oktober 2021 begonnen de eerste diensten bij Siloam. De grote mensen waren tussen 2 containers en de kinderen werden verdeeld volgens hun leeftijd in de verschillende plekken dat beschikbaar waren. Met heel veel liefde en toewijding ging elk dienaar het werk van God doen elke week. Que vai trabalhar começar dia 17 de outubro Dus het werk is op 17 oktober begonnen na Siloam in Siloam. e depois nós join het team que estava fazendo o trabalho. En daarna hebben we dan het team, dan werden we deel van het team. Aqui dá nos mira een parte bouwtje container. Hier kunnen we het deel zien onder de Camina container, serviço na estava tomar lugar. waar de diensten plaatsnamen. E na outra banda que dá nos mira com emocionante dat in diferente casas, ribe terreno. En daar zagen we de kinderen waren verschillende huizen op het terrein. Anto emocionante estava tahanya nang dependendo ng edad, na diferente die balkon nang die casa nang. En de kinderen kregen de kinderkerk volgens hun leeftijd op verschillende balkonnen van het huizen. Essa aqui da parte tem container turcosa tomar lugar, tem container aí. Alles heeft plaatsgenomen in de container. Nós temos bij Turja domingo, bij Trempang We Meinta, moesten elke zondag vroeg in de morgen limpia, saca schoonmaken, instrument nang, alle instrumenten eruit halen, limpia, sushi de galinha, alle poep van de kippen opruimen. porco tabatakana rond. Er waren varkens die rondliepen. Dat is een dia que o porco sali me bem serviço, Er was passa zelfs me een meio keer nós. dat de varken tijdens de dienst in ons midden was. Pero nossa sigue hasi e trabalho com Maar amor. we bleven het werk met liefde doen. Dus aqui nang, todos aqui nang ta mensagem nang que tá worden die bouw die container. Dit zijn alle de boodschappen die onder de container E parte verteld aqui que werden. sigue, De deel die nu volgt, ta parte caminda com nós Deus abençoa nós. Estão com conhecer a história de House of Worship Erosweg. het deel die nu gaat volgen is het deel waar God ons heeft gezegend. Voor Het de mensen die testimonio. het getuigenis van Iglesia House of Worship bij Eurosweg kent. Met agora tapataya met testemunho de 1 milhão. Het heette de getuigenis van 1 miljoen. Essa aqui também um testemunho de Houbanda Bouw. Dit is het getuigenis van Houbandebouw. Het zegt, de voorgangers Mathilde hebben de stem van God verhoord die hen heeft gezegd, geef pastor Remy het gebouw en alles dat toe behoort. En zo heeft House of Worship een geweldig gift ontvangen van God, wat het gebouw is die ligt bij Pannenkoek 35. En meer dan 1 gebouw. De Heere heeft House of Worship gezegend met meer broeders, met geweldige diensten van God, die toegewijd zijn aan het woord en aan zijn huis. Deus é fiel. Amen. Deus é papi com God is trouw. God heeft tegen een voorganger gesproken, que estava pastorear uma igreja die het voorganger was van een gemeente, para donar pastor Remy edifício. om pastor Remy het gebouw te geven. Então, por motivo de fidelidade, En door trouw para com o trabalho, voor het werk Deus abençoa nos com essa aqui. heeft God ons hiermee gezegend. Nossa apóstola, Dit is onze apostels, homem e mulher de fé, man en vrouw van geloof. essa aqui tá
lo que Dios bendicionar nos kune. Dit is waarmee God ons heeft gezegend. Tabata kas kaminda ko op het tempo pasa hende tabata biba inanan. Het was een huis dat heel veel jaren geleden Tabata senhora ko die ter testimonio tambe. dat een vrouw met een heel lang getuigenis in heeft gewoond. Ko tabata cliënte en televisa. Ze was ook iemand die geloofde. En dia ko enotemas. En zei toen ze er niet meer is, Que pa kas bira iglesia. maar als je niet meer zou is, wil ze dat het huis een kerk wordt. Anto nos no award tabata islam promeco a recebi edifício. We zijn niet de eerste die deze gebouw hebben ontvangen. Pero Dios usa outra iglesia e para depois Dios pode bendicionar a iglesia House of Worship. Maar God heeft een andere gemeente gebruikt om Nós dan estamos House of Worship hiermee te congregado em zegenen. We kwamen samen in de zaal. Den por um instante, Op eerst geval. para algum de vocês, masha danki para Isaac tem tent com a sala voor de House of Worship Dank u Holanda. naar enkele van jullie. Dit is een tent die uit House of Worship Holanda kwam. Nós começamos a usar ele voor de na Siloam. We hebben het gebruikt bij Siloam. Caminha nós estava a bouwtje container. Toen we bij de containers waren, Então nós começamos a usar a tent aqui para emucionar. hebben we deze tent gebruikt voor de kinderen. Aqui nós bini back com a tent na Pannenkoek. En hier gingen we terug met de tent bij Pannenkoek. Door que foi na Siloam, a tent viento aqui bre. Omdat de tent werd verwoest door de wind. Então na Bij Siloam. Pannenkoek En in nós Pannenkoek começamos a usar ele. zijn we weer begonnen te gebruiken. Pero me recorda estava serviço de januari. Het was, O último serviço. het was het laatste dienst van januari. Que também viento abatiele e depois viento quebrou completamente. En de wind kwam eraan en was het dan helemaal verwoest. Me te querer viento te quebrou, mas o pastor Chessa bisa me tenta para parar de storm aqui na nang. Me não saco te tem aire livre of tem gebouw rondom DJ. Pero me saque viento de Corsau e assim. De pastor Chessa vertelt dat het tent hier voor de stormen bestendig was. Maar ik weet niet wat het wind van Curaçao kan doen. Maar in ieder geval. Nós não por usar mais, ela quebra We completamente. konden het niet meer gebruiken. Het was helemaal É verwoest. muito na começar a congregar de sala que nós tem parte para trás do edifício. De kinderen kwamen dan samen in een zaal dat we dan achter het gebouw hadden. E depois nós a construir overdekte. En daarna hebben we een overdekte Nós gemaakt. trabalhamos de blokje, parte bouw de blokje. We hebben het beneden gedeelte van blokjes E com gemaakt. pilana para carregar o dak. En dan met pilaren om de dak dan. Lo que nós temos aqui não Te fundeer dragen. a hora do cobar diz depois De fundament werd begraven. para nós por atrás, diz para trás de overdekte que tem a hora e Om fundeer. achter de overdekte te werken. Nós trabalhamos em cozinha, berghok e 5 banhos. Hebben we een keuken, een berghok en 5 toiletten gemaakt. Aqui nós temos nós romana, nós orando aqui não. Tá parte para trás de casco nós mira a hora e Hier zijn we aan parte het com bidden. Dit is het achterste gedeelte van het huis wat we net zagen. nós te bezig agora para construir. We zijn bezig met verbouwingen. Nós temos aqui não é pur não a hora do cobar. We zien hier de dingen werden De begraven. buraco não com her não. De gaten met de ijzeren dingen. Nós baixa e pilana. En daar hebben we de pilaren com a hora do gezet. baixar e intenção tá para nós vai construir aqui não para emocionar. En het doel is dat we hier iets gaan bouwen voor de kinderen. E para me planta para tapa nós por a construir em não para a igreja para santuário. Het plan was eerst om dit dan het gemeente, het kerkzaal te Pero e maken. plana e cambia. Maar de plannen zijn veranderd. Sakinanta servidona quatra incansável e tá traindo incansável. Er zijn de dienaren die super hard werken Den e cas. in het huis. Deus bendicionar cada de nang. God zegen elk een van hen. Aqui nang Deus a mostra que nós temos sali feden e gebouw a bouw, que tem e cas. Hier liet God zien dat we uit het huis moesten gaan Para nós bij congregar bouw die e overdekte. om onder de overdekte bijeen te komen. Ja, bota mira acaba com e parte que bota mira a banda, tá caminho de fundeshi da bota coba. Je ziet alle delen, als je daar ziet, is waar de fundament begraven werd. E nang e construção ja atuma lugar, caminho de cozinha tá e 5 banhos nang. En de verbouwing heeft al plaatsgenomen waar de Maneira keuken Deus a is. papia, nossa sali e nossa bai e nossa começa a congregar, tem e aire livre, caminho de muito não prome, tá para congregar com o bouw die overdekte. Wanneer God heeft gesproken, gingen we dan meteen dan in het openluchtruimte dan bijeenkomen onder het overdekte waar de kinderen eerst waren. Eu sei tá para februário, então na juli, augustus, Dit was februari, maar in juli, augustus nós vamos começar durante a temporada de aguaceiro, kwamen we de regenperiode tegen. então nós a direção a trobe, lá nos bang
Comisa Sera e overdekter. Pasina nos por congrega bouw of ding e sala inang. Kregen we de opdracht om overdekt te sluiten om dan in die zaal dan bijeen te komen. Nos a comisa e dia ku e direction asali ku Dios doen direction hela nos bang Sera inang. We zijn begonnen wanneer God het opdracht heeft gegeven om dit plek te sluiten. Met de korren onze planten simia, ama planten simia, und onze apostelen. We hebben een zaad gezaaid, samen met onze voorgangers. Nos notating sempre nos por sera e parte e completo. We hebben het geld niet om het verbouwing te doen. Pero ribe mesum dia inang ku nossa planta esse minha seguinte semana. Maar op dezelfde dag wat we de zaad hebben gezaaid, de volgende week daarop, Nós recebi de persona nang nobo que tava ding igreja e dia hebben we van nieuwe mensen ontvangen die in die dag in de gemeentezaal waren. 8.000 florin 8000 para gulden nós por construir e sera e parte que tá tingo sera. om de verbouwing af te maken. A trobe lo que me quem curachava sangue ne obediência te paga. Ik wil jullie weer bemoedigen, gehoorzaamheid loont. Nós obedecer, nós escuta Deus voz obedecer, Deus amanda hende nang para bendicionar nós. We hebben gehoorzaamd aan God en God heeft ons gezegend. Começamento de setembro, Begin september ainda nós não alogra sera, é parte de overdekte. was het ons nog niet gelukt om die overdekte dicht te maken. Pero den começamento de setembro, pastor Remy abimbandabou, Maar in begin september kwam pastor Remy naar Bandabouw. ante ela wak a situação, ela bisa nós também tem evenemento para rende moe dia 10 de oktober. Hij keek naar de situatie en hij zei van we gaan een evenement organiseren voor vrouwen in november. 10 de oktober. Oh sorry, 10 oktober. 10 oktober. Pois há muito idioma. 10 de oktober, anterior pastor abisa, nós mister Sera e parte arriba para dia 10 de oktober e serviço de irmã Moena ante baita den edifício ku erko. En toen zei pastor Remy, 10 oktober zal de evenement plaatsnemen. Dus we moeten het dichtmaken, zodat de vrouwen de evenement kunnen meemaken in de airco. Luna de tempo. 1 maand tijd. Diferente ende den construção. Verschillende mensen in constructie. Ku ora ku e direction e asali. Die toen die instructie kwam. Kuma papia kunam pa nos bangasi isaki nang abisa impossível. Die toen ik in gesprek ging, zeiden ze van het is onmogelijk. Impossível nos not vai logra isaki. We gaan het niet lukken in een maand. Mas se coisa, senhor papia. Ik heb 1 ding geleerd, als de Heer spreekt, No consultar com ele. dan moet je mensen niet gaan bevragen. Então nós ahasi todo por todo. We hebben alles gedaan. 10 de oktober e edifício tá klaar. 10 oktober is het gebouw afgerond. 10 de oktober nós a celebrar com irmã Moena den edifício com air condition. 10 oktober hebben we gevierd samen met de vrouwen in het gebouw met Tá por motivo de sua airconditioning. graça, Deus está fiel. Dus door zijn genade, God is trouw. Tá sua graça. Het is zijn genade. Tamanho de rende. Het is niet de hand van Então mensen. nos mes Het força. is niet door onze eigen kracht. Tiede den construção aqui dentro. Zijn de mensen die in verbouwing zitten? Se tiede den construção, ora kubo mira algo assim aqui, kubo mira a quantidade de trabalho, verdade, kubo maneira de pensar, logicamente, mas também essa aqui tá impossível. Mensen die in de bouw werken, die deze situatie zien, en als je logisch denkt, denk je dit is onmogelijk. Pero se tá direcção de Deus está, Maar als het een opdracht is van God, onde que nós
sabedoria nos tabessie. Dan gaan we dit met onze eigen wijsheid doen. Omdat de nos mes força nos tabessie. We gaan het ook niet met onze eigen kracht doen. Dat Dios tabessie. God zal het doen. Amen. Bijbel Amen. diz em 2 Coríntios 2, su graça é suficiente para nós. Het woord zegt in 2 Korintiërs 12, zijn genade is genoeg voor ons. Ave me que bisabo que tem graça de Dios. Ik wil je zeggen, het is genade van God. Tá por motivo de su graça. Dus door zijn genade Nós está aqui não. dat we hier zijn. Dios ta usa e sunco e que, caminha e que, dia cu e que. God gebruikt wie hij wilt, wanneer hij wilt, waar hij dat wilt. Tá sobre teta Dios. Want hij is God. David estava tá demondi cuidando carne de su tata, ora que Dios ayame. David was de schapen aan het herden toen God hem heeft geroepen. Popo wa que sei de 1 Samuel capítulo 17. Je kan het zien in 1 Samuel Sorry, vers denk- 17. Sim, de 1 Samuel capítulo 17. Depois que Moisés ahui vai para país estrangeiro, Deus ayame, e aunque que não estava por a papia bom, Nadat Mozes gevlucht naar een vreemde land heeft God hem geroepen, ook al hij niet goed kon spreken, Deus por usar ele para livrar o povo for de esclavitud. kon God hem gebruiken om de volk te verlossen van slavernij. Den Exodus capítulo 3, botanha Isaac. Dat lezen we in Exodus hoofdstuk 3. Gideon estava homem, jeng de medo, mas toch, ora que Deus ayame guerreiro valente. Gideon was een angstige man, maar toch noemt God hem een krachtige strijder. De Juez dan capítulo 6, botanha Isaac, no versículo 12. En de rechter 6, hoofdstuk vers 12. Família Richardson, Familie Richardson, pastor Chesron e Juraima, voorgangers Chester en junto com Juraima, a família, samen met zijn hun estava familie, cômodo na Corsou, waren comfortabel op Curaçao. Diego Deus ayamanang pabini Holanda. Toen God hen had geroepen om naar Nederland te komen. Bopanha Isaac den Echonan capítulo 29. Je kan het in Handelingen 29 lezen. Não conhece Echonan capítulo Ken 29? jullie Handelingen 29? Pessoal conhece Echos dan na capítulo 28. Voor degenen Capítulo die het niet 29. weten, Handelingen 28 is het laatste hoofdstuk van het boek. Capítulo 29 tá lokenang ko tabini después ko tem guardas que bia De ainda. 19 zijn dingen die daar later gebeuren die nog geschreven moeten worden. Lá quando se lê den 1 Coríntios capítulo 12, We gaan lezen in 1 Korintiërs 12, na versículo 18 até 20. bij vers 8 tot en met 20. Hecho dan capítulo 1 Coríntios capítulo 12, 1 Korintiërs 12, versículo 18 até 20. vers 28. Nós temos tempo para ler na We holandês. gaan het Nederlands oplezen. Het zegt, maar God heeft aan iedereen zijn eigen speciale plaats in het lichaam gegeven. Daar waar hij het wil. Als we met z'n allen één lichaamsdeel zouden zijn, dan zou er toch geen lichaam zijn. Maar nu zijn er veel lichaamsdelen, maar er is maar één lichaam. Curpa, nós porta hopi membro, We kunnen heel veel mensen zijn, maar we zijn één pero lichaam. toch curpa. Toch één lichaam. Cada membro te pertenece na curpa. Elk deel behoort het lichaam toe. Nós tour te pertenece na curpa. We zijn allemaal deel van het lichaam. Se me coi house of worship so, Als ik house worship alleen pak, nós die house of worship na Erosweg, hebben we house worship bij Erosweg, nós igreja mama, house of worship Holanda, hebben we house worship house of Hollanda, worship Bandebouw, house worship Bandebouw. pero nós tour te pertenece na mesma curpa. Maar we behoren allemaal tot hetzelfde Kuta lichaam. é curpa de Het Cristo. is het lichaam van Jezus. Então nós membro no bobisa ku ta eta é curpa. En een lid kan niet zeggen dat hij het lichaam is. Não, é membro Zij. te pertenece na totalidade. Maar de deel hoort bij het geheel. A pessoa nós se permite Deus forma nós Daarom- maneira é que Moeten we God toestaan om ons te vormen zoals hij dat wil. nos vida mestre te formar riba é fundeixe sólido com Cristo Jesus. Ons leven moet gevormd zijn op het stevige fundament dat Jezus Christus is. Mateus 7 capítulo 7 versículo 24 até 27 te bisa. Matthäus 7, 24 en met 27 zegt. Het zegt in het Nederlands. Jezus zei tegen zijn leerlingen, luister niet alleen naar wat ik zeg, maar doe het ook. Dan lijk je op een verstandig man die zijn huis op het rotsgrond bouwde. Toen het stevig begon te regenen en te stormen en er overstroming kwam, stortte het huis niet in, want het was op een stevige ondergrond neergezet. Als je wel hoort wat ik zeg, maar het niet doet, lijk je op een onverstandig man die zijn huis op stand bouwde. Toen het hevig begon te regenen en te stormen en er overstroming kwam, spoelde het zand weg en stortte het huis in. Er bleef helemaal niets van over.
A palavra também diz que o homem sabia traz o cas riba barranca. Het zegt, het wijze man bouwt zijn huis op een rots. Tapi nós me ainda não sabia. Daarom moeten ook wijze mensen zijn. Ora que nós traz cas riba barranca, Wanneer we het huis op een rots bouwen, deluvio também, aguaceiro também. dan komen er stormen en overstromingen. E deluvio também. Het zal komen. E tormenta também. De storm zal komen. Pero se você atraha e casa riba barranca, Maar als je het huis hebt gebouwd op de rots, ele para. dan zal hij blijven A staan. Bíblia diz: e bobo atrás o casa riba santo. Het Bijbel zegt, de dwaze maakt een huis op het zand. Laga nós ainda não sabia. Laten we wijze mensen zijn. Laga nós traha riba barranca. Laten we op een rots gaan bouwen. Nós tem nos apóstolos e pastores We hebben onze apostelen en onze voorgangers, que abai nos dilante die ons vooruit zijn gegaan. e não apone fundação sólido En ze hebben een stevig fundament gelegd, para nós conseguir construir ribaje. zodat wij verder konden bouwen. Pessoal, nós estamos agradecidos na nang. Daarom zijn we vandaag dankbaar aan hen. Mesmo coisa que nós chamamos danke awe na nos grande nang que abai nos dilante. Net zoals wij dankbaar waren aan Não de também pone ouderen fundação, die ons vooruit zijn gegaan. Ze hebben ook een fundament gelegd, fundação sólido een stevig fundament, que awe nós conseguir construir ribaje. dat we vandaag verder kunnen gaan met verbouwing. De Hebreu capítulo 13 também está no versículo 7. In Hebreeën 13 zegt bij vers 7, Corda riba es nang ko a guia boso. denk aan degene die jullie hebben geleid, Com a papia e palavra de Deus com boso. die het woord van God tegen jullie hebben gesproken. Considerando o resultado de nan conducta, Neem in acht het resultaat van hun houding imitar nan fé. en wees een voorbeeld dan, volg hun geloof. E sei tá louco que nós tem com hasi. Dat is wat wij moeten doen. Não está quem não está. Não está caminho não está. Tá para motivo de Deus sua graça. We zijn wie wij zijn, we zijn waar we zijn, dat is door Gods genade. De 1 Coríntios nan capítulo 13 também está no versículo 1. In 1 Corinthians 3:11 zegt hij, Para sobre nenhum gente não propone outro fundação que é sunco tá ponicaba. want niemand mag een ander fundament leggen dan dat er al is. Kuta Jesus Cristo. Want het fundament is Jezus Christus. Agora se gente traz arriba o fundação aqui, Als iemand op deze fundament gaat bouwen, usando ouro, plata, pedra precioso, met goud, zilver en edelstenen, palo, hierba seco, met hout, hooi en stro, of palo de maíz seco, of stro, lo sali na clá que sorto de trabalho é tahasi, dan zullen we zien wat voor soort werk ze doen. para sombra é dia lo demonstrar essa aqui, para sombra é lo guardo revelar para meio de candela. Want die dag komt met vuur en het vuur zal duidelijk maken waarmee is gebouwd. E a candela mesmo lo prova a qualidade de cada gente seu trabalho. Se gente seu trabalho que ela traga riba de permanecer, ela receber recompensa. Als het bouwwerk, vers 14, dat je op het fundament hebt gebouwd blijft staan, zul je van de Heer een beloning krijgen. Se gente seu trabalho queima, ela sofre perdida. Maar als het afbrandt, zul je geen beloning krijgen. Mas é mês lo ta salvar, mas como que passa door de candela. Maar je zal wel zelf gered worden, maar het zal zijn alsof je door het vuur bent gegaan. E fundação te acaba. Het fundament is er al. E fundação te pone acaba. Het fundament ligt er al. Nós não podemos imitar of inventar lo que te acaba. We kunnen niet uitvinden wat er al bestaat. Pensei lá que nós construir, maneira a palavra de Deus também, sabe? Dus laten we verbouwen zodat het woord van God zegt. Riba e fundação Op het fundament com ouro, met goud, plata, met zilver pedra en precioso. met edelstenen. Para sombra ouro com prova bem. Wanneer er beproevingen komen, Ouro com candela wanneer er bem. vuur komt, Esse lo prova que sorto de material bo ahusa. dit zal laten blijken welk soort materiaal je hebt gebruikt. Nos corre bom mês caminda. Kies je eigen weg niet. No hace bom mês cos. Doe je eigen ding niet. Para Cristo. Sta voor Jezus. Deus chama nós para nós por construir riba e barranca sólido God para heeft ons Jesus. geroepen om op de stevige rots te bouwen. Então, Dat is Jezus. nós que laga essa aqui atrás com você. En we willen het achterlaten bij jullie. Turlo que não com a tua lugar. Não somente lo que você a mira com a tua lugar na houbanda bom. Alles wat is gebeurd, niet alleen maar op Houtbanen, wat jullie net hebben gezien. Pero hope de você experiência também lo que com a tua lugar aqui na Maar Holanda. veel van jullie hebben ook meegemaakt wat hier in Nederland is gebeurd. 9 anos passar.
9 jaar geleden. Mita beta beta onze personen nan kuta tei na groenen zoom. Ik was ook een van de mensen die aanwezig was bij Groene Zoom. Caminda ku nos abini pa preparar. We kwamen samen om het huis voor te bereiden. Paloka ku Dios tabayasi. Voor wat God ging doen. Anto awe mita para akinanang mirando ture cara nan bonita aki. En vandaag sta ik hier en ik kijk Ku naar al Dios deze mooie atrese gezichten ten su casa. dat God in zijn huis heeft gebracht. Dios não está tremendo. Is God niet geweldig? Pensei que era para firme. Daarom blijf stevig staan. Para no lugar que Dios chamado. Sta op het plek waar God je heeft Ou geroepen. quizás Dios não chama nos tour para pastor. Misschien heeft God ons niet allemaal geroepen om voorganger te zijn. Talvez o da turende Dios chama para den prosconeio. Het is ook niet, God heeft niet iedereen geroepen om in proskuneo te zijn. Pero caminho que Dios chamado Maar waar God je heeft geroepen, para inang. sta daar. Permite Dios formabo. Sta tot God je vormt. A palavra de Dios te bisa. Het woord zegt, Humilhabo mes. verneder jezelf. E Dios lo alçabo na seu devido tempo. En God zal je op het juiste moment verhogen. Queda confia. Blijf vertrouwen. Queda para firme. Blijf standvastig. Se bom trabalho que Deus começar. Het goede werk dat God heeft A Bíblia te begonnen. bisa é fiel Het woord zegt, hij is trouw para se ele completo. om het af te ronden. Amém. Amen. Deus bendiga o sang. God zegen jullie. Nós que agradeci. We willen Dia mais pastor Chess de voorgangers bedanken. e pastora Juraima En pastor Joraima para a pastor oportunidade voor de mogelijkheid que nós podemos compartilhar dat we konden delen com o sang awe. met jullie vanmiddag. Amen. Muito contento de mirar assim tanto cara não que nós temos hobby tempo de se mira. Ik ben blij om zoveel Deus bekende bendiga jou, gezichten te brother. zien dat jullie heel lang niet hebben gezien. Amen. Maar mira, mijn prima orati daar, zeg ik tegen dat Ik saída. heb net mijn nicht gezien, ik weet niet of ze nog steeds Deus is. bendiga nabo. God zegen je. Para nós é prazer. Het is voor Para nós ons por ter tempo aqui na junto com você. heel fijn en gunst om hier te zijn in Amen. jullie midden. Amen. Deus bendiga Amen. você ricamente. God zegen jullie rijkelijk. Amen. Masyadanki, Pastor Chito. Heel erg bedankt, Pastor Chito. Anto, tasina bonita pa, verdad, nos mira, con Dios ta traja. Het is zo mooi om te zien hoe God inderdaad werkt. Nueve ay pasa, Pastor Chito, ore la bini, bindrecha, kapalo, limpia. 9 jaar geleden, toen Pastor Chito bij Groene Zoom kwam om voor te bereiden. Poco e pora imaginasu mes. Hij kon zich niet voorstellen. Ku etambe Dios ta bata preparande ding e caminda pa etambe tuma e trabalho que Dios apone pe pagia su pueblo. Dat God hem voorbereidde in de weg om het werk op te nemen om zijn volk, om Gods volk dan op te leiden. Ora nos tambe ta bata na corso ku nos ta bata traha Juda den tour area, tour Toen we ministerio. op Curaçao waren en we werkten en we hielpen in elke bediening, in elk gebied. Poco nos porta batasa. We konden ons niet voorstellen Ku awe nos ta na Holanda. dat we nu in Nederland zullen zijn. Anto asini Dios ta wak cada un de nos. En zo kijkt God naar elk een van ons. Kung nos ta sirbi. Hoe wij dienen. Sin verwacht nada. Zonder iets terug te verwachten. Sin busca nos propio interés. Zonder ons eigen belangen te zoeken. Pero sirve con corazón pa duna back. Agradecimiento na Dios. Maar met een hart om dankbaarheid terug te geven aan God. Pa lo cual Dios ta si y lo sigue así Voor de wat vida. God doet en zult blijven doen in je leven. Então esse nos tá. En dat zijn we. Danke pa compartir conosco awe Pastor Chito e Pastora Madeline. Dank wel voor het delen, Pastor Chito en Pastor Madeline. Pastor sa kita encorajar cada um de nós. Maar dit bemoedigt elk een van ons. Pa tiora e lucha tabira tiora difícil, Want soms wordt de strijd moeilijk. pero no entregar. Maar geef niet op. No duda. Twijfel niet. É chamada que Deus a pôr riba bobida. De roeping over je leven. Mas você perseverar. Als je blijft verharden. Tarde of trempang. Vroeg of laat. Bota llega. Zul je aankomen. Bota mira. Je zult het zien. É lo qual que Deus quer assim que abo. Wat God met je wilt doen. Então se que nós tem ainda um pida de puzzel. En bij ons is het maar een deel van de puzzel.
parte só nós tá mira, né? Ok. We kunnen maar een deel zien en denken, oké. Quem ainda me pomira é totalidade de Eu lo qual que conheço. Deus quer assim. Geheel niet zien van wat God wil doen. Então sabe de minha vida também. En weet in jouw leven. Senhora tá pida, Deus tá revelado e puzzel. Soms openbaart God deeltjes van de puzzel. Queda fiel, Blijf trouw. queda entregar, Blijf overgeven queda aan hem. dedicar. Blijf Dedicar na oração. toegewijd aan gebed. Dedicar na Deus sua palavra. Toegewijd aan zijn woord. Dedicar na servir. Toegewijd aan het dienen. Então Deus está assim, ele tem momento não é que bota dentro sua presença. En God zal het doen. De momenten waar je in zijn tegenwoordigheid Amen. bent. Amen. Amen. Ang nos landa para. Laten we opstaan. E nós vamos ser serviço En we gaan de dienst sluiten. ao nef. God zegen broeders en zusters. Ik ga heel snel de aankondigingen voor deze week doen. Maar voordat we de aankondigingen voor deze week gaan doen, gaan we aan de Heer geven. Jullie krijgen van, nu de gelegenheid om te geven. Er verschijnt ook een QR-code op het scherm als je online wil geven. En we willen de Heer vandaag danken met onze offers, met onze tienden. Omdat Hij is degene die voor ons voorziet. Hij is degene die ons voorspoedt. En via deze weg willen wij ook de Heer zegenen. Laten wij onze handen uitstrekken. We gaan bidden voor de tiendes en de offer. Tata, nos agradecemos, nos amamos, danke, mi Dios. Tata, danke para cada ofrenda, danke para cada diezimo, mi Dios. Tata, we nos ora, mi Dios, y nos agradecemos, mi Dios. Tata, quabote Dios que te provee para nos, mi Dios. Tata, quabote Dios que te provee en turnos misterna, mi Dios. Y tata, de forma que, mi Dios, tata, nos que duna nabo, mi Dios. Tata, agradeciendo, mi Dios, por lo cual abotahasi de nos vida. Agradeciendo, pa porta nan quabotah abri para nos. Pa ventana nan di cielo quabotah de ramadi bo bendición arriba nos. Tata, danke ko abota prosperar, mi Dios. Cada rumang di bocas, mi Dios. Tata, nos agradecemos y nos te amamos. Danke, Señor, de nombre de Cristo Jesús. Amen. Zijn er mensen die ons vandaag voor het eerst bezoeken? Jullie mogen jullie handen opsteken, omdat wij willen jullie vandaag van harte welkomen in ons midden. Zijn er mensen die ons vandaag voor het eerst... We hebben een zuster hier voorin. Geef haar een flink applaus. Fijn dat u vandaag in ons midden zijn. In ons midden bent. En wij hopen en vertrouwen dat u vandaag een woord van de Heer heeft ontvangen. En zijn er mensen die aankomende week jarig zullen zijn? Jullie mogen ook naar voren komen, omdat wij willen graag voor jullie bidden. We hebben vanmiddag ook een speciale persoon die jarig is. Onze lieve Janine is vandaag jarig. Geef haar een flink applaus. Van harte gefeliciteerd, Janine. Zijn er mensen die komende week jarig zullen zijn? Ja, we hebben één iemand en je naam is? Janely. U komt alleen voor Janely. En we hebben ook een broeder. Uw naam? Alexander. Laten wij onze handen uitstrekken. Ik ga even opschuiven, omdat we moeten ook voor Janine bidden. Sabita, zou je voor hen willen bidden? Vader God, we komen voor uw troon, Heer. En we vragen voor al deze broeders en zusters die vandaag jarig zijn. We danken u voor uw genade en voor uw gunst. Dat ze toch een andere dag van leven kunnen zien. We danken u dat u hen zal leiden in uw pad, o Heer. Dat u het licht zal zijn op hun pad. Dat u hen vreugde en blijdschap zullen geven op deze dag. Maar ook alle dagen van hun leven, o Heer. En dat ze inderdaad mensen zullen zijn die beproevingen zullen weerstaan, o Heer. Dank u weer voor een ander jaar van leven. Dat ze ook meerdere jaren van leven in u zullen hebben, o Heer. In de naam van Jezus, amen. Amen. Masha pa bien, van harte gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. En wij hopen dat jullie een fijne verjaardag zullen hebben. En dit zijn de aankondigingen voor deze week. De wekelijkse schema ontvangen jullie via de app. Dus als je onze nummer nog niet hebt, nummer verschijnt op het scherm. Geef je naam op en zeg dat je onze schema's of onze mededelingen online wil ontvangen via de app. Zodat je ook op de hoogte kan blijven van al onze diensten. Vrijdag 31 oktober hebben wij een speciale avond voor alle jonge volwassenen. Tussen de leeftijd van 18 en 30 jaar. Dus ben je een jonge volwassen tussen 18 en 13. Je bent van harte welkom. 30 jaar. Dan ben je van harte welkom bij onze dienst. Vrijdag, we beginnen om 8 uur. En
7 uur. Ja, we beginnen om 7 uur. Ja, het flyer verschijnt op het scherm, zoals jullie kunnen zien. En ook volgende week zondag hebben wij kinderen nodig die graag gefilmd willen worden. Tussen 4 en 12 jaar oud. We gaan een filmpje filmen in verband met kinderrechten. Dus heb je een kind tussen 4 en 12 en wil je graag dat die meedoet met het filmpje. Je kan je naam opgeven bij Jermael of bij Nadia. Jermael staat achterin, Nadia ook staat voorin, hier voorin. Dus jullie kunnen jullie naam opgeven bij hun. En ze zullen dus volgende week na de dienst met de kinderen even de filmpje gaan opnemen. En heb je vragen of wil je gebed, heb je gebed nodig? Je kan ons ten alle tijden een appje sturen op onze nummer. En onze voorgangers zullen jullie vragen beantwoorden. Of als je gebed nodig hebt, zal onze voorgangers voor jullie bidden. Dit waren de aankondigingen voor deze week. God zegen jullie rijkelijk. Dank je, Nef. Dankjewel, Nef. E nós vamos ser serviço. En we gaan de dienst sluiten. En dan moet ik even comprar algo na cozinha Ik denk dat je também. iets kan kopen bij de keuken. Sempre tem algo doce para Er comprar. is altijd iets lekkers om te kopen. Fellowship com o outro. Ja, Praat met elkaar. conversar. Ando tomando tempo. En neem je tijd. Bopal sa bamanang? Kan je handen verheffen? Al sa bamang. Verhef je hand. Tata nos te bendicionava pueblo. Vader, we zegenen uw volk. Cubo gracia que da acompanhara. Dat uw genade hen zal vergezellen. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn vrede. Wees gezegend in Jezus' naam en we zeggen allemaal samen. Amen. Bendicionando, Bandi Boy. Que vai que paz de Dios. Y en ti gratitud. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren. En vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Então nós temos guest mas, pero agora que você me diz, minuto eu pedi bulanda para mim, espera que a cantica mesmo começar tipo mesmo botar em gani baila grita, bom? Que nós tá bem pé. Então a noite minuto vai cantar mi so. A noite me quita bom. Desperta aplauso na mão de praise the Lord. Praise the Lord. Come on. Praise the Lord. Praise the Lord.
'cause you're sovereign. Praise 'cause you Praise reign. 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the Praise grave. 'cause you're faithful. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody No se vaya greater paso. than you. Oh, praise. Praise 'cause you're sovereign. Eso. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. San tour agosa mes un tanto ku ami agosa e anoche que tu anoche bendicionado. Põe aleluia.